De twaddelist, we pakken de actualiteit dadelijk op, maar we matten eerst waarom naar Jedder Dissemoon. Doet de partij van de eerste omloop op het programma stier. Louise Krol, Jeska Terpstra, Jeanette Winia, Chin Larissa Smink, Anouk Smink en Senne Itzardi. En daar is het drama in beeld. Dit is de knibbel van Anouk Smink. Zij slacht de bal boven, gliedert uit en kind vervolgens net meer verder. Het is dramatisch om te zien, maar binnen een paar minuten zit de Fraulies PC voor een van de kanshebbers erop. Zij wordt letterlijk van het veld tot tilt. De jongste is de fysiotherapeut Jelle IJzinga. En dan moet er een vervanger komen die wordt eigenlijk uit het publiek plukt. En dat is Corrie Kroondijk. Ja, en dan ontwikkelt hem een strijd die een onverwachte wending krijgt. Zo laten we die oppakken. Die strijd tussen die twee toppertoeren op 4-2 en 6 gelijk. En dan gebeurt er echt alweer iets bijzonders. We zoeken nog even naar de aantocht van Anouk Smink. Ja, die de tranen met tuiten. Ik ken het ook net over ze. Gould. En ja, ik denk dat het een vrij ernstige blessure is. En wie al blesseert van de knibbel, het een kruisboomblessure gewoon. Het besluiten om die net opereren te laten, maar toch krachttraining, dat kan bij kruisboomblessures, dat al hier op te vangen. Maar dat is al hier dus net echt lekker slagen. En dus kan zij net verder, is Corrie Kroondijk de vervanger. En ik zei het al, die partij zou een bijzondere wending nemen, want ja, dan ben je wel zwier favoriet. Het betoer van Louise Krol, Jeske Terpstra en Jeanette Winia. Maar Larissa Smink en vervanger Corrie Kroondijk en bijnamen Senne Itzardi, die wonen haar daar even net bij Del lezen. En toen ontsponnen me strijd die een verrassende wending krijgen. Zo. Ik stel voor dat we de partij oppakken van Van der Moon in de eerste omloop. En dat wij dan schenken naar hoe dat uiteindelijk zien beslag krijgen hier op het prachtige veld in Weiden. Met een protomeesje aanwezig binnen, werd we Van der Moon wat rein hoorn hebben. Dat is misschien ook nog van invloed geweest op de val van Anouk Smink. Het weer gliksterig. Het is zelfs een bikkelhut, de groen, vanwege de droogte in de Aroene Wieken. En dan komt er dat buikje hierop en dan krijg je toch misschien dit soort problemen. Waar zullen het zeggen? Wij hebben net goed constateren kunnen of dat de oorzaak is. Maar de gevolgen binnen in alle gevallen hartstikke duidelijk. Dan geven we naar Van der Moon. Van der Moon, die partij tussen Louise Krol, Jeska Terpstra, Jeanette Winia en Larissa Smink. Dus Corrie Kroondijk voor Anouk en Senne Itzardi. Ik zei het al, 4-2, 6 gelijk. Daar pakken we de strijd op. Dit is Senne. Mooi heropslag. Brengt hem voorin bij... Kweer. Is hij kweer of is hij net kweer? Is hij kweer of is hij net kweer? Nou, wacht even. Maar de karmaster zei niks. De karmaster zei niks. Die zei, ik weet het net. En de scheidsrechter zit net goed te plakken. Ik zie hem kweer, jong. Nou, wat weet die jong? Want als de karmaster het net weet in de scheidsrechter net de plak is. Ja, dat is die mevrouw daar met die stok. Dat is de karmaster. Ja, en die zei, ik weet het net. zit in dit geval net op het goede plak. Ja, en dan komt Jenko Sieper daarbij. Dat is de scheidsrechter. Hij koert er wel net zien. Wat gaan we doen, scheidsrechter? Hij houdt hem kweer. Hij houdt hem toch kweer. Dat is een grote beslissing. Oeh. Dat wat hij wel wat. Dan gaat hij volledig toch uiteindelijk wel op de karmaster. Ja, niet eerst aan jou dat ze het met Sjoen had. Hij zit hier helemaal links bij de opslag op de lijn van de keert. We zullen eens even zien. Daar komt de opslag van Senne. Het komt voorin bij Jeska Terpstra. En we zien de bal net. Wij zien die bal net. Ik zocht naar de karmaster. Dan moest opletten wat hij doet. Ja, ik denk toch dat hij kweer is. Want hij ploft bij die blauwe containerdel. En dan moest opletten. Nou zei ze, ik weet het net. Ik weet het net. Nou ja, het is beter dat ze zo ik weet het net dan dat ze zo dat ze een keuze maken. Maar dan had Soenje deze, de skiersjochter, het zelf jongen, maar dan kan hij de beslissing nemen. Ja, maar hij had het net jongen. Dus, heel bijzonder. Dit is Jenko Sieper, dat is de skiersjochter. Bijzondere beslissing. Hele bijzondere beslissing. Hij pakt door het uit van het betoer van Senne. Ja. En ik denk eerlijk zijn, als je weet die de bal uiteindelijk wel komt. Achter dat blauwe containerke, dat huisje, zeg maar zeggen, dat wel een kweerbal is. Nou, dan zit het drukker op, hè? Ja, absoluut. Dus ik denk dat de start van dit eerste nog heel belangrijk is. En dat ik Senna Tour wie hier graag even naar het Pergo. Ja.
Daar voorin bij Jeska. Ja, die is vertrokken. Ja, die is rechtuit rechtom. Daar heb ik geen enkele discussie over. Nee, wat Jeska voor haar krijgt, dat slaat ze wel lekker. Maar orenbal ging nog net helemaal fantastisch. Nee. Deze kun ze mooi instappen, Ja. techniek instappen. Fotowerk goed en dan loopt hij erachter. Dat is duidelijk. Jeska Terpstra. En dit is Senne Itzadi. Die bal die valt meer tussenin. Nou maar zijn, ja, en ook Kats een goede Ja, hoek. dan loopt het goed wel hoor. Keurig wel. Prima. Nou ja, dat heeft ze verleerd van die bal per eerst met waarom. Dit is Jeanette cadeau, Joep. Ja. Achterin bij Jeanette en Disse, ja, dan zie ik het hoekje goed op, ja. Dat doet ze prima. En zo is het 2-2. En mooi Senne Itzadi weer op staan. Jeanette Winia. Achterin. Komt er weer tussen. Heel goed op. Ja, Ze best die op, hoor. vallen krijgt hoe Jeska heen. Ja. En ja, Jeanette maakt een soort erin. Hè. Ja. En Ja, laat er een goede keert van, maar ja, zo shit het leven net. nee, absoluut net. Maar hij weer best op, want het Ja. is een echt een mooie tusseninse bal. De keer sluit voor de middelline. Dus heel dik is hij net, maar ze die was ze koer onder ons. Larissa. Larissa Smink onder de opslag. Dat nooit heel degelijk. Weinig fouten. Ja, weinig fouten. Een per kind beter, maar ja goed, het is nooit een opslager. Sjemetse die brengt Hegel op achterin. Die doet het. Die drilt de 4, ja, drilt echt de 4. Dat is 4-12. Ja, kom op. Dat is wat je dan maar zegt, hè? Je maakt er Dat wat. bedoelt dat ze volle tekst Nee. meer roepen. moet gewoon ook gewoon wezen. Larissa Smink maar weer opslaan. Ja, ik zie nog net heel volle paniek op de kopjes. Nee, dat ben ik maar die eens, maar het is wel 4-12. Ja, Larissa Smink. Voorin Ja, de dat Jeska dacht ik Terpstra. al. Ja, daar stapt ze weer onder, hè? mooi vooraan. maar- Best uit. Dan pakt ze heel makkelijk de size, toch? Ja. Maar ja, krijg ik size daarvoor. Ja. Maar ben al los. Ja, stapt ze goed onder. En de keerts die wij eerder beschreven hebben en die het nog leidt bij die leidt. Een meter of 4 var de middelline. Die is dus net al te grut. Nee, maar die heb genoeg om, als je net pakt, voor best even noemen. Ja, die pakt moet ze wel heeg op achterin komen, ja, denk ik. wacht een diepe bal. Ja. Nee. Nee. En voorin. Oh, ja, ik denk dat Louise hem correct op die het had. Ik weet het net. Nou, Maar hij maakt er heel in. nou moet hij wel komen. Hoewel, Ja, dit hoort het wel weer lang. die bal wordt nog even precies de lijn. Dat betekent dat Skiersjochterienko Sieper dan nou na elke dag een besluit te Oh, stellen. maar je houdt hem voorbij. Ja, Hij houdt hem ja. voorbij. Ja, hij neemt de En afstand. Spier. Ja. Zo is jou. Nou, ik vind wel dat hij je erin herinnert, Mat. Ja. Maar hij laat de bal zodanig precies deel dat je veronderstellen mag dat hij goed jongen had, dat hij precies keert. Is altijd ingewikkeld trouwens. We moesten maar eens opletten, want als je, dan komt die bal en dan is het daar. Slecht trekken. Dus ja, min. Als je, Oh ja. Louise, ja, Louise Eigenlijk is hij nog een stuk verder, hè? Ja, een beetje, maar nog meer naar achter. Dan is de beslissing oké. Ja. Zo is jou hoor. Jeanette Winia weer onder de opslag. Zie wat ze nou doet. Ja, weer een tussenische bal. Is goed ja, opslaan, die ja? is, ja. Hij is eigenlijk een beetje 7 op. Hè. Ze wil Ja. hem absoluut net voor slaan. Dus teelt ze hem iets door de Farinse heen en dan, ja, dan is hij goed op. Ja. En die hege bal die weigert ze dan echt net op tussen staan. Nee, hè? nee, snap ik wel. Ja, kijk. Corrie Kroondijk, het is toch een bijzonder verhaal.
Zo steen je opeens op de Fralies PC. Nou ja. Ja, nou, ze is wel het hele jaar al in training, hè? Ja, zeker. Ja. Ja, dat weet ik. Maar Dus ik denk, maar ja, ze is zelf ook fysio, dus zij weet wat er ja, ze weet gebeuren, man. Ze weet wat er eens is, zullen we maar zeggen. Ja, dus zij had gewoon had hier om goed te herstellen. En nou ja, ze traint wel 2 keer in de week bij Pipassi, mooi weet ik. Ja. Senne Itzardi. 4-12 voor, 6 achter. Net al te grutte keer. Springt de bal achterin bij, Goed. Oh, kweer. bij Jeanette. Maar die gaat wel kweer, hè? Jeetje. Hij gaat wel kweer. En het is... Nou, daar schrik ik van. Het Ja. net desje net, steeds maar. Nee, Nou, 6-6. want dit weer toch net een bal weer van Sais van... Ze kinderen fatsoenlijk op instappen, hè? Ja, is weer eigenlijk wel een beetje even gelet. zien, even zien. Ja, ze is wat let, ja. Ja. Zo van misschien gaat het lief helemaal naar links, maar de bal gaat naar rechts. Dat is duidelijk, dat is kweer. Het is voor de 6e keer Sais gelijk in deze partij. De Ja, partij van de eerste spannend. omloop. Krijgt hij dan toch een slot? Nou ja, zo had je het al aan de voorhand nooit betinken kunnen. Maar de blessure van Anouk, maar het geweldige keertje van Senne Itzardi, want die loopt er ongeveer. Even zien wat er gebeurt Hij achterin. is best op. Hij is En- best op. Oeh, van Kweer. Oeh, Corrie, daar is misschien nog wel wat jij erbij wezen kunnen. Nou, de kinderen dit handen bij de trekken. opslag. Nou, het is een goede keertje. Ja, Als je net opslaan, wat denkst? ja, sowieso. Die net dat ze, ja, ik weet het, die Louise is over 6-7 af. Ja. Maar ja, Jeanette eist hem toch even op. Ja. Corrie Kroonijk. Nou, dan zit de spanning er wel op. Ja, zeker. Hoe cool is deze prachtige sportvrouw? Die het 4 keer de PC wist te winnen. Als ze hem wint, is het daar voorbij, Ilse. Ik Ja, wil het tegelijk even nemen. leven net. En Larissa stiert aardig diep. Ja, En Senna, ja, ze rennen goed aan. Forrie. En... Oh, dat is voorbij. Dat is voorbij. Hij is voorbij. Verdorie. Ze pakken Nou, hem. Ze pakken hem, jongens, Nou, jongens, jongens. Nou ja, dit is toch een zeer bijzondere ontwikkeling. Ja, jeetje, wat een partij. Dat ze deze partij op deze manier weten te pakken. Ja, daar zit het slachtoffer. Verschrikkelijk. Anouk Spink in die shirt. Hoed Hamaten, Larissa en Senne Itzardi. Deze partij met 4 met 2 en 6 gelijk weten te winnen. Van het toppertour Louise Krol, Jeska Terpstra en Jeanette Winia. En die grote kanshebbers met zo'n overwinningen dit seizoen uit nota op de houtklasse. Zij gaan er al in de eerste omloop. En dat zal trainen kosten, dat zal frustratie kosten. Dit is Jeska Terpstra. Ja, drink het maar voort. Ik zucht naar het gezicht van Jeanette Winia. Nou, Senna is alleen naar haar maat hier. Ja, zijn even naar haar maat. Jongens, jongens, dit is wat. Ja, daar rennen ze. En Ja, dat doet zeer. dit doet zeer. Jeska die al nou ja, de laatste 2-3 jaar in een goed toppentour zit. En ja, heb me net pakken kind. Nee, dat is toch wat. Ja, dat is toch wat. Ja. Ja. Ja, en nou ben het. 4 met 12, Ja, cycling. terechte overwinning. Ja, het is, ik ken er eigenlijk heel, ja, je kunt er Maar, niks op aandingen, niks. Nou ja, de grote dame in dit geval even, Senetsa, die het supergoed oppakt. Eigenlijk geen balboete slaan heeft in het perk, haar ding doet. En ja, Larissa die ik gewoon haar ding doet. Ja. In het perk, nou ja, nou die laatste keer het pakt. Dus ja, supergoed die. En Corrie is bij de les. Nou ja, maar dan moet je nou nog draaien omlopen. Dus ik ben benieuwd hoe zij, wat hun plan verder is. En in de tweede omloop zit weer een regeltje in stander van zijn kleer. Voorlopig ben je terug. Ja. En dus kunnen ze terug naar de tweede list. Daar willen we op dit tijd onder het keertje. Annette Haan, Gerda Lieklema, Anne Nijholt en Jenny Terpstra. Keertje in Britt Joustra, Anne Djoeke Dijkstra en Elske van Straten. Met alle respect, het is geen partij. De toer van Annette Haan had er 4 wel meer vastprogramma. Dus wij riochen de blik op de partij die het meer spanning houdt. Larissa Smink, ja, daar is ze weer. Maar Corrie Kroondijk, Oris Kwon, want ondertussen kregen en Senne Itzardi. Zijn Roelie Kroondijk, ja, het zusje van Corrie Kroondijk. Lisanne Skarringa en Noah Elzinga. In de categorie outsiders, mag ik toch sowieso zeggen, Ilse? Ja, ik kies al neemt. Ik hou ze maar in de gaten, het Green Tour.
Het groene parcours keertst in het blauwe parcours. De tussenstand is volslijn en liekweg. Het is spullengelijk en twaggelijk. Dat wij constateren dat de scherpte zat wij die bij name Sen Itza die in de eerste partij zeggen in het begin van deze partij even ietsje minder weer. Maar likwols is het nou wel weer gelijk en kan het weer alle kanten opvallen. En pakken we de trio op bij de spullengelijk en twaggelijk. Cordy Kroondijk die de bal voor inkrijgt. Maar die maakt die bal kweer. En zo pakt het parcours van de orenkant en fjouwert waar vastgenomen. Ja, Cordy liet de wand van Moor net mooi om hier. Dus daarom de eerste omloop balkeren mocht. Maar er zal even niet in het heen waar Jesterijn gaan wezen. Denk het. Het is dus eigenlijk Roelie versus Corrie, kunnen we nou zeggen. Ja, Ja. nou wel. Ja. Oh, dit is Roelie. Concentratie op de opslag. Wegvoering bij haar zuske. Ah, die doet ze goed. Dus een prima keert komt achter het opslagvak te lezen. Ja, deze parcours zal toch vielen, maar het uitskerkelijk van het parcours van Louise Krol. Wij kunnen misschien echt, wij kunnen winnen, Joert. Hè? Dat gevoel zal toch ontstaan, denk ik. Ja, en ik denk dat meer partoeren dat nou vielen. Want hiernaast zit het parcours van Annette Haan te keertsen. Nou, en, ik als een speer hoor. Ja, zeker. Die stralen wel vertrouwen uit. Ja. Maar goed, wij zitten bij de orenpartij. Ja, en wij zeggen naar de opslagger, voormeeste opslagger Noah Elzinga uit Bolzwart. Dit altijd wel de tijd neemt om die bal naar het werk te krijgen. Ja, daar heeft ze telt, hè? Er is hier 20 keer gekend. Minimaal 20 keer. Ja, nou, dan komt ze dan toch naar heropslag. Die moet wel zo. Ach, we hebben het wel een tijd, Ilse. We hebben er daar verder niks over. Wij wel. Oké, maar ze slag van goed op. En dan komt de keer te lezen. Skietsjochter is Boukje Houtsma. Die maar Jenko Sieper dat de leiding had over deze partij. En die wist dat de keers daar komt te lezen. Daar komt het rode blokje. En dan kunnen we wisselen. Dit is Boukje. Eventjes wachten op de andere kant. Werd aan het Djoeke Dijkstra een bal retourneert. Dan is daar het oerlis in het perk tussen Lisanne Scharringa, die erom riep, en Noah Elzinga. Bolzwart dus. De laatste achterin. En dit is Larissa Smink die de bal opslaan zal. En wat doet ze? Ze brengt hem voorin. Ja, daar heeft ze. Heel best op. Lisanne Scharringa toch even te pakken. Die weer prima op. En Chader, bij de liekwicht. Dit gaat echt om de punten in deze partij, hè? Dit ken ik een hele mooie partij weer. Ja. En dit verwacht ik als ik deze parturen zijn ambitie ken. Ja, even bedoeld is in het perk. Dat is logisch. Nou, zo'n slag, dan zie je het er even moet hebben. Ja, de Stitsenwet, dit is toch de vrouw van de eerste omloop. Wat heb ik ervan genoten? Wat wie is er verst? En dan zien hoe het nou in deze partij gaat. Dit is echt weer goed op. En die wordt net goed trekken. Wederom net goed trekken. Terug Lisanne Scharringa. En dan... Nee, het was zitbal op Lisanne dit eerst. Ja. En er is de Saisjouwer vastsprong der van het parcours. Larissa Smink. Nou, ze maar wel. Spellengelijk, Saisjouwer, geen keertsen in het spul. En het is Larissa Smink die het opslaan mag. Die is voor. Zo, die zit er kijk naar in, denk ik. Nee, die is voor, hè. Zoals Glik. Ja, er zitten wel punten in deze partij. Dat is duidelijk. Ja, qua spanning doet hij net onder op de eerste omloop van Senne. En we zien nou dat Senne even de bal oerpakt. De vorige omloop stonden ze de hele wedstrijd van best op. En ik snap nog net waarom ze dat net trolloeken. Nee, ik eigenlijk ook niet.
Maar nou doet ze het wel op Zuidgelijk. Senne Itza die achterin bij Noah Die Elzinga. is kweer. Die vlucht eruit denk ik hè? Ja. Ja. 3-2. 3-2, 3-2 in het vaardiel van het parcours van Larissa Smink. Wel erg wild uitstaan van Noah. Ja, heel veel. Ja. Draai om 2. Ja, is te wild, hè? En te let. Ja, ik kan het. Ja, ze slaat toch voor best op. Ja. Nou ja, dat is in Keuzes. principe dat is een keuze. En zij is natuurlijk echt de opslager. Ja. Dus daar is niks mis mee. Maar... En ze doet het ik net verkeerd. Dus ik kan ik altijd zeggen van we houden dit achter de hand. Dat zei de Snies Kwekt al in de eerste partij. Die mat dit al je wel volhouden. Want als je jou ook in mat, dan Dan is het een lange dooi. wordt er wat van het lief vregen. Ja. Dus dit is misschien wel een hele verstandige beslissing. Ja, en Sen is hartstikke fit. Hè? Dus ik denk wel dat ze het keer. Maar voor jou omlopen zo geconcentreerd en zo sterk is lastig. Moet dus niet. En daar werd hij ommerkt. Goeie keer trouwens. En dus kunnen er weer punten onder de Telegraaf komen. Wij zullen als eerste zien naar Noah Elzinga. Tel ze maar eens, Ilse. Oké. Even wat drinken. Corrie Krondijk. Acht, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24 keer. Het zal nederig wijzen van de concentratie. Ja, blijkbaar. Wat Nou ja, ze pakt wat de zul ik punten, ervan hè? zeggen? Ja. Ze pakt de keers er maar, hè? Dus net zeuren Geert. We hadden er ook weer op nou. We weten het. Lisa Scharing op de boppen. En de opslag is van Rudy Kronik. Die vlucht er iets, denk ik. Ja, is Ja. Ze helpt hem wat de 4 om. Ja, 2-2. En een keer een rol hier weer opslaan. Voorin. Bij Oh. Suske. Oh. Even een blokje erin activeren. Ja, controle. Als dat Eken het is. Noah Elzinga. Op 3 om het waar in Twageliek. Onder de opslag. En die brengt die bal Ja, dat is plat goed voor op. Ja, die is heel best op. Goeie kids. Ja, ik. Wie best op?
Ja. Ja, hij daalt heel vlug, hè? Hij stekt door de voorlinie heen. Keurig, hoor. Maar dat goed dit. Goeie keertjes. Larissa Smink. Achterin op Noah Eltinger, ja. Die heeft een goede beet. Ja, daar kan ze ook lekker onderkomen, hè. Mooi hoor. Prima. Ja, die is best op. Ja, maak het een fjouwen. Ja. Met voorin, hè? Ja, ja, klopt. En eigenlijk op zo'n keertjes, ja, mag dat net gebeuren. Nee. Het is in punten weer versloten in Liekwicht. In Senne is die slag op. Achterin bij Noah. Ja, die bal is boven. Ja. Pakken ze de size. Die hadden verwacht dat ze hem nou even voor in hoeft. Ja. Nou was het op de vorige al boven. Die zit er dichtbij, maar... Senna en hem, één op de achtergrond. Ja. Daar links. En daar is hij weer voorin, maar voorin. iets verkeerd. Alle kansen op 6-6 werd het eerst. Ja. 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 Die Sanders Karringa had het nog net voorin, hè? Nee. Maar goed. Roelie Kroondik bij de keerts verdedigen hier. Doreen, op haar zusje, ja, die pakt hem. Erbij. Ja. Het is weer 6-6. Hoeveelste keer al? De eerste twee heb ik mist, want dat zie je het in de samenvatting van. Dus dit is dat we live binnen 2 keer. Ja. En dan pakt. Ja, Roelie slaat hem op. Ja. En dan verwacht ik een bal voorin bij Corrie. Denk ik ook. Nou, Een goeie keertje. Hè? hele behoorlijke keerts van je. Ja. 10 meters achter de middellinie, prima. Ik zou nog denken, keer, ik zet nou aan de andere kant een keer. En had ik hem voorin op Corrie jou. Ja, Maar ja, want dat is wel haar hoek, hè? ja, voor iemand die links is vaak Die wel. linkerhandjes. Ja. Nou,
3-2. Zoals gelijk. Senne Itzardi aan de opslag. Brengt hem, ja, Ja, best op. tussenin. Hij is best Ja, op. 4-2. Hij is best op. Hij is heel best op. Vast recept vandaag zijn op zoals gelijk een tusseninse bal. En dat docht vertuten. 4-2 is het. Excuus, in het voordeel van Larissa Smink, Corrie Kroondiek en Senne Itzardi. Dus André Smink, dat is de coach. Dat is de huid van Larissa. Had ik het wel heb, maar ik hel de Ja. Smink ik wel eens terug. Nee, moet dat ik is eerlijk goed. zeggen. Ja, heb ik het goed? Oké. Altijd voorzichtig wezen. En die besluit nou dat Senne Itzardi maar eens even aan het opslaan bleef om had. Ja, dat is al een tijdje en ik denk een terechte keuze. Ja. En dan zal het parcours van Roelie hier toch even wat over het chinoer zetten, Matten. Even hier in de knotjer. En dan vooral vanuit het perk zien. Ja. Ja, zeker. Want dat maakt zeker bij Lisanne Skarringen even een tikkie scherper. En die twee kennen elkaar natuurlijk als driepstes heel goed, hè? Zeker. Goeie vriendin van elkaar. Ja. En dan zie je het achterin, Nino Elzinga. Ja, en dan toen ze het achter Jip, werd er ons een beetje rikken moest. Ja. En dan gaat ik weer. Maar ja, wie zijn ik altijd in het westen, dus ik snap nou eigenlijk wel. Ik denk weg weer. Oh, dit zit ik weer in de bezin. Ja, die gaat er weer naar huis. Tjo. Ja. In de cursus, hoe zet ik er achterin zonder druk? Ja, dat is keurig dingen. En dan valt er toch een groot gat zo snel. Ja. Tja, wat zeg je dan zinnelijk hoor, Ilse? Is zo'n situatie daar in het perk? Ja, we moeten een keer slaan. Simpel. Eigenlijk wel, ja. En de bal wat meer terughelly. Ja, dat weten ze zelf ook wel. Zeker. En je probeert het een beetje positief te houden, denk ik. Senitsadi. Gooit hem bijna achter, maar nou is hij boeten. 4-12. De mooie weer. Senitsadi. Voordien En weg weer. bij Lisanne Skarringen en dan gaat hij weg weer. Ja, ze zijn heel te let. Stappen het rol. En dan komt er toch een 6-12 vastsprong. Dan zou dit echt de brek in de partij wezen kunnen. Hè? Want als Ja, het dat 4 met kan. 2 komt, dan denk ik toch... Ja, dat is een Sjoen, comfortabel gat. dan is het zeer comfortabel. Ja. Ja, Lisanne. Ik ken ongeveer betinken was het al tinkst. Jawel. Even een slag om. Ja. Nou is dit voorin, Lisanne achterin. Dan krijgt Lisanne hem die achterin en achterin. dan Oh, is ze het laten me keurig 5-2. achter man. Ja. De eerste punten van Senne. Nou, dan maakt ze, ja, het parcours van Roelie maakt wel wat meer zien laten. Anders dan is het aan zijn gebeurd. Ja, absoluut. Dit doet ze goed, hè? Zeker.
Seneca die 4 met 12 voor. Get Die goed. zwaait eruit. Daar hoeft er niks mee. Ja, een keertje nou ook wel eens even lekker wezen. Dus het is nou al de, wat is het, de sexy zonderbal die Ja, staat ze er wilde nog er wel even aan, denk Ja, ik. ik denk het ik wel. Even op het oren perkwacht zie het trouwens nog onverwacht spannend is. Ja, dat hadden we Wurren net is. verwacht. Want het petoel van Annette Haas die een mijlen voor. In het petoel van Britt Joustra. Maar het is al 4 met jou. Nog wel in het vaardiel van het petoel van Annette Haan trouwens. Dat wel. Nou, er is een keerts. Voor wat het wurg is. Maar het is een keerts. In de killer is Smink. De opslag even nog nemen. Ja, wel lekker een we het van. Fijn even. Nou, dat is een hele dikke keers. Het doet de scène even door hinnen. Zodat hij nog een paar metertjes meer krijgt. Nou, dan komt hij zo wat een paar meter voor de bovenuit. Ja, en dan moet Noah die lietse keert opslaan. Dit denk ik wat 2 meter is. Meer is niet. Dus ik denk Dat is dat het. Sen hem achterin verwacht ik in. Ja. Even Oelis met de coach Ja. Anke van Dijk. En dit is Corrie Kroniek. Geconcentreerd voor in het perk. En dit is de opslag van Noah Elzinga. Denk ik inderdaad Ja, dat achterin. is toch lekker. mooi. En best doet stap, ja, maar op zo'n keert mooi een beetje risico nemen. Ja. Dat doet ze net. Nee, deze weer te mooi. Twakkelik. Hoppa, ja. Ja, lekker instappen, hè. Dat ik. Nou, ik bedoel, daar krijg je de tiet van, hè. Zo'n mooie bal. Ja, zeker. Ja. Roelie Kroniek, voorin op een Is zus. heel best op. Iemand onderhoors, maar dat is een enorme keert. Dat is oppakken en wegwezen. Zo is het. Nou, toch weer jou het waar in dit eerst. Ja, je kunt er ook hele verhaal weer ophingen. Maar als je dit nog winnen Hey. moet, maar je zal je pakken die eerste Ja, die er nog zeker. resten. Hè? Zo ingewikkeld is het ook weer net. Ja, het is net onmogelijk. Nee, dat is het net. Voorin, Corrie. Ja, en goed. ja, Corrie die doet weinig verkeerd. Slaat continu goede keertsen. Ja, dat ging gekke dingen. Nee. En keert prima mooi. En dan kun je Sen maar weer opslaan. Vier met 12 jouwer.
Dit is Noah Elsinga. Ja, vertrekken. Staat zo lekker in, heerlijk. Ja, we zijn te luid het keertje, maar van mijn eerste bovenslag. Ja. Het is voor jou gelijk en Noah moet op een ei opslaan. En voorin, nou is het een keertje. Nou, die is behind. Dus toch weer kans. Ja, goede score dit eerst Ja, van Corrie. ja, prima hè. Het is toch een verhaal, hè? Ja, Ik zo ja, ga rennen. prachtig Ik verhaal. zo maak je er op een bijzondere manier instappen in de eerste omloop. Pak het al je maar op. Geen wand bij haar. Eigenlijk de verkeerde squan die omloop terug. Fietsen, zeg maar zezen. Ja, Ja, en nou misschien wel een derde prijs. Zo. Of in de hele finale kun komen. je in een prijzenval op de PC. Nou ja, dat betekent je voor net, hè? Nee, Maar dat ik dat Vind ik wel heel lekker, hè? constateer ik ook de enorme teleurstelling bij Anouk Smink overigens. Daar mag Ja, wel, dat super mag we net sneu. vergeten. En dit is Larissa. even ja. Ja, die had... Ze rekken hem heel slecht. Ik het wel zo. Maar ja, ze pakt die altijd veel te zelf. Ik, oh, Ja, joh. nemen wij dit een zucht van verlichting? Ja, Ja, ze rekken het totaal net. nee. Even nice. Hij hè. wie goed u trouwens. Ja, hij wie goed uit. Hij gaat lekker het hoek in. En zij denkt, Maar kijk, Kees, maar ze even stapt- rustig wel. En ja. dan rekt ze hem eigenlijk wat aan de bovenkant. En haar zus komt eruit. Ja, nou ja, ik zei... Zullen we net zeggen wat zij zei? Nee, maar wij kunnen het reden. Ja. Die skalkse blik. Zo, ik voel het wel. Maar ze staan wel op het eer. Het bedoel van Rudy Kronik. Dat is de partij uit, Ilse. Ja, Ja, hij is oké. het correct oprijden. Dat betekent dat Annette Haan, Gerda Lieklema en Nijholt en Jenny Terpstra dadelijk de chinstanders bij zullen van de winnaars van deze partij. Ja, en dat kan nou ik uit. En dat kan echt uit. Maar Senne Itza die onder de opslag. Die brengt hem achterin bij Noah Elsinga. En die is Ja, weer. is Het die kweer, ja. is die kweer, is die kweer. Ja, Ja. de stok gaat naar de... En dan is het Dien. 4,2 en 6 fjouwer. Git de meest. Naar dit parcours. Naar Larissa Smink, Corrie Kroondijk en Senne Itzardi. Zij pakken hoe dan ook een derde prijs op deze PC. Nee, maar is het... Ja, en dan verwacht ik een hele mooie hele finale. Ja. Die zullen wij even invullen. Want wij noteren de parcours nummer 1. Die dat dus wint. Maar 4 fjouwer en 6 fjouwer. We schreeuwen even mee. En we noteren ook parcours nummer 6. Want die winnen dat maar 4,2 en 6 fjouwer. En dan krijgen we dus in de hele finale parcours 1 Annette Haan, Gerda Lieklema, Nijholt en Jenny Terpstra. Zijn parcours nummer 6. En dat is Larissa Smink, Corrie Kroondijk en Senne Itzardi. En dan maak je wij eens op voor de strijd om een finale plak. Ja, De premie of niet. De partij waarin alles te winnen is en ook alles te verliezen. ja Ehm, lekker even deze winnen. En dan blow je steen tot de finale. ja, zo is het. Ach, shit daar. Ja, Anouk. dat doet wel zeer. Ja, ja, oh, zeg nou, ja. Ach, ja. Nog even wat bemoedigender. Ja, wat moet je echt zien zo'n Famke Sezen? Want het is zelfs de teleurstelling van, ja, Corrie erbij. Ze had ondertussen net een krukjurk. Het is natuurlijk de teleurstelling van Anouk van het moment. Maar ze zal haar ook realiseren dat haar seizoen er wel op zit, denk ik. Ja, dat denk ik Ja, wel. dat weet Maar je. wij zijn geen medici, maar Nee, nou maar ja. dit kun je ongeveer invullen, hè?
Wij maken eens op voor de strijd tussen de partij tussen Anna Enema, Iris Oosterbaan en Vira de Vries. Sint Gerbrich Koster, Rikst Blanke en Noelle Hiddinga. Die ben aan het inslaan. Ja. Ja, ik verwacht geen spannende partij, maar dat zal ik van de partijen van die van Annette Haans en Anne Duke Dijkstra. Dus ik zie niks meer. Nee. Maar dat Anna en de Mahapartour hun niveau hellen, dan mat ze dit... Ja. En dat is, dat is zeker van Vira de Vries natuurlijk een uitlezen kans om op haar laatste PC. Want zij gaat op mijn keertsen. Zij studeert, moet daarvoor stage rennen in Enschede. In het ziekenhuis. Dat zal je net te combineren. Maar Nee. had je dan op deze dag nog minimaal een finale plak kunnen op de PC? Dat zou voor haar wel heel erg mooi wezen. Ja. En Anna en Vira keert ze al heel lang mooi hoor. En dat zou voor hun... Beide wel heel Sijsbiermers, erg hè? leuk wezen. Ja. Ja, dat is mooi. En heb ik nog net heel veel prijzen op belangrijke wedstrijden woon. Nee, Of Kroons, dat ik het zag. trouwens net. Nee, geen Kroons. Nee. Nee, dus het is, dat is bijzonder. Ja, En Iris Oosterbaan, het volleyballen had ze er een beetje onjoen in de zin dat ze net meer bij de volleybalclub in Snit zit. Daar hong ze wat in de eerste team on, hoe dat net redden. Had een stapje te bek in, ik wil naar Heracles, een divisieleger. Ja. En daar zult ze nou haar orensport beoefening. Maar ik zei, je wordt het succes wel griepen willen. zeker als je in het onderste blokje zit, dan weet je 2 keer winnen is genoeg voor een finale plak. Ja. En zeker in het blokje waarin zij zitten. Het wie een lotting als bij de Mali's PC. Ja. Hè? Het onderste Ja. blokje, daar winnen opeens al die kanshavers. Die toch Ja. van maar wij kennen dit heli. En daar ben zij denk ik dan wel de specifieke exponent van. Ja? Ja, en dat is het mooie van het fraaie lot. Ik zie nou eens geen... Perkon. nee, ik denk nog 2 perken. Of 1 perk. één Oh, ze er perk. wel om. Nou, ik zit even te zieken naar de Wien. Maar wij zitten hier wat op een manier waarvan ik denk, kunnen wij dat beoordelen? Denk je dat ze, om het in tennistermen te houden, naar een centercourt brengen of gooien we de perken om? Ja, meestal gebeurt dat net. En daar wachten ze de hele finale nog Ja, aan. precies. Dus ik denk dat ze omgaan, eerlijk zijn. Ja, het gebeurt toch ik Ja. wel vaker hier niet worden. De Wien is als het ware zelfs wisselvallig. En wij lieten hem even alleenig maar het omlezen van het veld. De beelden spreken voor zichzelf. Nee.
Een scherp beeld. Een scherp beeld. Ja. Ja. Je wel mentors hebben. Ja, dat ging al weg. Ja, joh. Dat is wissen. Ja, maar ja, ik zit er net in de boel mee. Ik zit er net aankomen. Soms zou ik zeker zeggen, nou, ik zou je dan in deze probleem. Maar ik heb er zelf helemaal uitgekomen. Ik heb een hele mooie baby mee. Ik heb een keer opgelopen.
Zij weten. Ja, warm. Ja, dat is wat zie je nog draaien ongeveer op. Ja, hoe zie je het draaien lang? Dan moet je drieën komen. Dan moet je drieën komen. Zo dat ik het morgen Beste mensen, ik heb een video geleverd met de partijen met een vak. Verzoek om de kraakmasters om een plakking bij Riek te nemen voor zijn sfeer als ze dat net niet hebben. Nou, de perken weer online. Dat wil zeggen dat we nou net meer van links naar rechts keersen, maar van rechts naar links. Maar het zal onder het spul net zo volle verhoring. Anna Enema, Iris Oosterbaan, Vira de Vries, zij keert het in Gerbrich Koster, Rieks Blanke en Noelle Hiddinga. Petoeren die het net alle weken in de prijzen vallen. Petoeren die het nou roeken dat er mogelijkerwijs succes te hebben is. Nou ja, dat is er natuurlijk sowieso. Maar dan maak je het nou weer maatje. Daar komt het op del. En zo heeft elk petoer zijn eigen doelstelling, Iris. Hè? Of Iris, Ilse. Bijna goed. Ja, Ilse, sorry, neem ik kwalijk. Index. Ja, dat zijn al die namen. Hè? Iris Oosterbaan, ik zeg Iris in beeld verschijnen dus. Dit is Vira de Vries, die het opslaan zal. Hoi. Goed. Mooi, het is wat steeds. Het is voor iedereen even een beetje wennen voordat je thuis naar de televisie zit te zien. Het beeld is wat oorzwurren. Wij hebben alle waardingen om de zaak zo goed mogelijk wel te zetten dat het weer precies past. Maar Ja, dit moest aan de andere kant op. ja, de opslag komt er van Noelle Hiddinga. En die brengt hem achterin bij Iris Oosterbaan. Ja, laat hem keurig Die del. laat hem netjes del. Heb ik best opstaan. Ja, hij weer mooi opslaan. Die keertjes neem ik nog wat spul mee. Als die grote poedertjes, dat ze verhuizen zullen. Ja, hè? zeker. Dat is net al helemaal, man. Ja, die gaat er doorheen. Vira. Ja, dat is 4-0. Beide keertjes pakt. Ja. Gerbrich Koster, het Tjom, dat is het zusje van Steven Koster, hè? Ja, dat klopt. Ja, Ik kan opslagen. ik een afslager, inderdaad. Maar Steven werd achterin, hè? Volgende seizoen. oké. Ja, ja. Die docht een move in de carrière. Nou, Ja, je kan wat proberen, hè? ja, dit hier wie het net goed. Dus
Er moest wat gebeuren. Ja, we doen het even maar een cameraatje minder. Maar we zijn er ook wel aan het bouwen. Jongens. Geweldige team. Met je hem nooit wat van jaren. Die team nooit joggen, maar die er altijd verzwaargen. Dat de zaken van elkaar komen. Die bent er ook wel om dingen te verordenen. Het even tijd nodig, dat kan vanzelf net was. Maar we zullen zo gauw mogelijk weer op een goede manier bijwijzen. Ik in deze partij. We zullen een liedkeers gelezen, niet Ilse. Ja, Lietskeers Ja, en zo. hier bij de middenlijnen. Dus Ja. nou ja, je mag de toer van Gerbrug wel even niet in verpakken. Ik het mij wel, hè. Vira de Vries zal de eerste opslaan. En daar komt ze maar heron in. Dus voor. Ja, die is voor. Daar hoeft het perk Riksblanke Noël de Heringa niks van te doen. En dan de tweede keer. Die is heel iets. En niemand opslaan weer terug. Anna Enema. Brengt die bal, draait wat voort. En kind Ja, dus dat- net. Ja, dat doet ze heel goed. Ja, dat doet ze heel goed. De bal draaide wat voort, hè? Ja, dan pak je toch die oorkeert en Ja. verwacht je het liedje te pakken. Ja, het is toch weer oors, hè? Zo hing het er een size om telegraaf. Ik kan Anne Enema de bal op een het perk brengen. Achterin. Ja, Oeh, ja, die ploft de is heel kleur in. best Ja, dit is een hele beste opslag. Mooie zitbal van Anne Enema. Ja, is ik een fantastische opslager. Maar ja, is nog wel eens wat wisselend. Coach Manon zit ook op de boven. Nou, dit weer prima. En zij is het eerste bordje voor Anne Enema, Iris Oosterbaan en Vira de Vries. En is het de opslagster uit de Saisbier om dit op een de bal naar het perk te brengen. Maar komt voorin bij Riksblanke. Kinderkeertje formaatje. En ik heb Vira de Vries de tweede opslag voor haar rekening nemen. Achterin Manuelle. Die kinderen verwerken worden er op de boven. Terug Iris Oosterbaan. Zeg ik er nog een behoorlijke keer te lezen trouwens, ja. Iris en Vira in het perk. En eens even zien hoe ze steen zullen. Achterin bij Iris. Ja, goed, we hebben om. Ja, heel best erom, ja. Prima.
Kinder 12 voor het parcours van Gerbrich Koster. Het eerste bosje is voor het parcours van NMA. Die gaat wel de 4. Nou, best wel 4. Ja. Op zijn dikke keerts. Ja. Zonde. Gerbrich Koster. Ja, nog krijg pak weer op de boven. Maar ook daar weer maar de wereldverhaal op de Tour van Ienshuis, de Tour van de Lega. Noelle Hiddinga. De Tour van de Larisse Smink, maar ook op de Wereldkomma. Wielst de parcours in is size ek oproepen worden om op het veld te verschijnen. Annette de Haan, Gerde Lieklema aan Nijholt en Jenny Terpstra zijn Larisse Smink, Corrie Kroondiek en Sinne Itzardi. Het zal die partij wijzen die wij dadelijk in haatzaak on je litten en deze blil we uiteraard ook volgen. Goeie zitbal krijgt van Noelle. Ja. Het was een fjouwer 12 vastsprong gaan we in dit eerst. En ze pakt zijn wermpunt deze keer Ja, kweer. die gaat kweer. Nou, dat pakt ze toch een size. Ja, lekker. Ja, ze kan lekker vrij uitkeert. En ik denk toch wel dat er een beetje druk op het bestuur van Anna Enema zit. Ja, die ben file wel had favoriet, denk, die voor de file had finale. denk ik wel wat favorieten in deze partij. Hè? Dat binnen ze zeker. dat binnen de verhoudingen bij Wolgen. Ja. Anne Enema, mooi haar opslag. Komt Heel best op. Oh ja, wie heel goed op. Mooi tussenin. Ja, prima. Ja. Riks die rekte en strekte, maar ze krijgt de bal net te pakken. Het is jouw huis. En dus moet je Anne Enema op een ei opslaan. En is het tweede bordje nog altijd net verkeerd. Die zwaait eruit, denk ik. Hè? Ja. 1-1. Ja, dan is het tweede bordje nog wel verkeerd. Ze kent haar nou nog wel veroorloven. Die een van de partij. Ja, ze keert er naar Sjen. Het leert inderdaad net op paniek, daar ben ik maar niet eens. Maar het is wel zo, Ja, dat hebben we net. als je ze lang in de race gehouden, dan kan er ook iets ontstaan. Hè? Dus in die zin, als je die zwaait ik boeten. Nee, die zwaait kweer bedoel ik. Ja. Ja, zwaait net boeten, maar kweer. Ja, dan hiek me denk als bestuur van Gerbrich toch even melden. Maar die houden hun wat stil. Ja. Is dat ook een beetje symptomatisch voor de Liversees de onderkant van die haatklasse, dat het alleen maar wat te timide is? Ja, weet hij maar even jaren. Ja. Nou, dat is een hele knappe keert. Daar komt ze goed onder, ja, trouwens, mag ik zeggen. Rechts Blanke.
Nou, dat is een doek die het hier is over bij het volleybal. Dus ongeveer 864. Ja, precies. Dat maakt de bal wel rekje, hè? Ja, zeker. Vierde de Vries. Voorin. Boven. Boom. Rick zei boom. Boven. Ah, lekker op hichten. Ja, maar stapte goed hoor. Ja, prima. Kinderfjouwer voor de Petoelkoster in Vierde de Vries. Mooi op een nij opslaan. Die draait wat verder voor het jaar. Die Ja, draait, er zit is er zien wat zwatter in. Zie een knik in, hè? Prima opslag van Vierde de Vries. Fjouwer het waar. Zet hem op 4. Mooi. Ja, die draait van de rooi, hè? Het is mooi zo werk. En die gaat weer boven. Die gaat weer boven. Zo. Ja, Nou, 6-2. liet je even zien of net anders van Inse? Ja, Zij. het is het wisselend, hè? Bal boven, zit bal boven. Ja. Rick Ja, Blanken. tot nu toe met het resultaat. Het is een hele dikke keertje, hè? Ja, lekker. Zo is het voor en dan even opstaan. Wel prettig voor Gerbrich. Ja. Ja, Komt voor in bij die gaat 4, boven. maar die gaat er wel ja, dan in. is hij, ja, ik sla hem lekker voorin op. Ja. Maar ja, dan maakt hij net tussen even. hè. Nee. Zoals Fjouwer. Het eerste is wederom nog net verkeerdst. Manon. Ja, coach van haar nichtje Vira. Ja. Het zit in de familie Seerden, hè? Ongeveer. Nou, ik kan Vira dan nog een knappe keer zo maken. Maatje, maar die draaide ik wat voort. Maar... Anne Enema. Maar de keerts vrienden. Plat voorin, best op trouwens. Zo, Ja, zo. Dus je even geen twijfel Wie op bestaan wat wel ligt dat hij weten weer omslaan wordt. ze wie wat wel meter van de keert, maar niks. Straalt ik wel wat zelfvertrouwen Ja, nu. dat doet iets met je mensen. Hè? En dat doet iets met je tegenstander. Dus dat je zegt, oh wacht even, maar ik ben er wel. En dan is dit hier, Hup. boem. Oftewel, met mij valt niet te spotten. Het is een signaal toch echt wel Ja. een beetje, hè? Zou gelijk is het. Voor de partij gaat ik los. We maken dit eerst al in deze partij. En dan richt weer uw blik op de hele finale. Maar eerst nog Anna Enema. Die moet eerst een wand nog even keuren letten. Oh ja, dit is de wandkeuring, hè. Mooi, hè. Dan, En die gaat kweer en dan pakken ze toch nog het eerst. Zo is het waar. zo is het wel achter en het eerst toch even pakken. Ja, keurig die Ja. en Anna. Dat weer goed opslagwerk van Anne Enema en wat machtsvertoon in het tussenspul. Maar ze pakt er wel het eerst mee. Het is spullend eerst. Ja, de wanten die worden keurd. En die binnen volgens mij wel goed keurd.
Er is eerder van de morgen al een aantal keuring best. Ik daar gaan we geen rare berichten nog yet dat er wat miswezen is hoe Annette Haan. Wat ik nog eventjes met de wand naar de keur. Ja, even achterom. Zo. Nou, volgen we aan maar nog even. Larissa die moet ik nog even. Zeg al je wat verstoord. Ach, Oh, ja, dat is Noelle Hiddinga die te rechtsblanke rekken. Dat is de bedoeling net. En dan wordt de zitbal. u draait toch weer als vriendje. Ja. Ja, dat doet ze net. En zo is er weer een skinner 12 voor het retour van Anna Enema. Noelle Hiddinga krijgt de bal achterin. Ja, dan heb je dat gotje te pakken, hè. Dat keert toch ik wat lekkerder. Eerst even lekkerder, hè? Ja. Eerst even wat relaxter alweer. Just ik wat meer ontspanning op de gezichten. Ja. Vierde de Vries. Brengt de bal achterin bij Noelle Hiddinga. Oh, dat doet Iris doorheen, hè? Twagelijk. Hoppa. Ja, Lekker doen. Rechtsblanke. Ries Blanke staat keurig van haar aan. Ja, absoluut. De bovenslag al, denk ik. Het is 4-12. En weer een bovenslag. En dat maakt het een size, denk ik. Ja, maak het een size voor het retour van Dus Anna ja, Enema. ze pakken wel punten. Ja, absoluut. Wij richten blik op deze bekende dame, onderhand uitermate bekende dame. Die luistert naar de naam van Senna Itzardi. Het is parcours nummer 6 bij Corrie Kroondik en Larissa Smink keert zij de hele finale. Nou, krijg begon zijn Annette Haan, Gerda Lieklema aan Nijholt en Jenny Terpstra. Wij weten het is altijd een beetje lastig kiezen als er twee partijen gaan er binnen. En daar kun je al je commentaar op hebben en die zie je het al net niet eens wijzen. Maar dit is wat wij voorlopig eventjes als keus nemen. Maar neem van mij, jongen, we houden alles prima in de gaten. En we houden hem op de hichte van de Tuskerstaan in die orenpartij. Dit is Jenny Terpstra. Ja, voor het hier in de finale. Dus Ja. dit zullen ze wel weer in de wollen. Ja, en dan wil ze graag een betere finale keer als vorig jaar. Ja, maar dat ken ik gauw. Ja, ja, die gaat eruit. En een skinner size voor het bedoel van Annette de Haan. Gewoon West.
Ja. Larissa begint toch wel best op deze Zo is het. partij. Ja, die begint verbeterd ook. Ja. Misschien ik om de druk een beetje bij Senna haar schouders wel te herrie. Zoek in. Maar ik denk dat Staan zo roer pakt. Ja, want zij zit wel gewoon heel goed in de partijen de hele dag al eigenlijk. Hè. Dus je kunt ze echt op het spoor zetten. Aan de andere kant wordt het treien om in het vaardiel van het parcours van Anne Enema. Hier is Oosterbaan in Vira de Vries. En dit is het gezicht van Gerde Lieklema aan Nijholt. Die het in afwachting is van de opslag. En dan denkt van, weet je wat? Boven. Ik klap erop. Daar is het eerste bordje. Die Karmaster is duidelijk gedecideerd en beslist. Dus het eerste bordje is van het parcours van Annette de Haan. Dit is Larissa Smink. En dit is Gerda Lieklema Nijholt. En die krijgt hem erachterin. Ja, mooi tussenin. Die bal. Ja, Ja, dan heel zijn er meer omkomen. Sneller omkomen. Nou ja, keuzemaatje. Hè. Of troren en die niet een keer pakken of die stuit afwachten. En dan net daartussenin gedoe. Nee. Dan krijg je dus dit. Zenica die achterin bij Gerda En Sutje. Lieklema. Ja, prima uit. Ja, die maakt natuurlijk een hele sterke indruk. Ze maakt een hele verder. sterke indruk. Hè? Je begint dus wat te speculeren natuurlijk, hier, Ilse. Ik weet net dat dit het juiste moment is. Maar zo'n Gerda Lieklema Nijholt is toch... Nou ja, het is niet meer een talent. Het is natuurlijk gevestigde Nee, orde. zeker Het net. is een fantastische keerster. Hè? Ja, Had ik nog naar haar sjoch. supersterk. En ik zocht naar Louise Knol en Jeannette Winia. Hè? Zo'n die niet daarbij hebben rondkomen. Ja, dat kennen ze dwan. Ik snap wel dat ze eerst de keuze van Jeska maken. Maar, Ja, dat begreep ik. Maar ja. daar hebben we ook wel wat van te zeggen. Ja. Maar ik denk dat ze nou... als zij fit bloot en fit is, dan zou dat een logische keuze wezen. Maar ik denk dat er wel meer mooie Gerda Keertsen willen. Denk ik echt wel. En ik dat wie een kruisboom bij Gerda Lieklema en Nijholt. En zij had het besluit namen om vol te opereren. Ik verbind daar geen waardeoordeel aan, liet dat duidelijk wezen. Maar het is een hele lastige keuze, want het is een langdurige blessure. Ja, en het is toch een snel herstel gewoon. En het tweede cyclus instapt. Ja. Annette Haan. Plat voorin. Slaat trouwens Joert prima op. Annette gaat goed op. Is ik wel eens wat wisselvalliger, maar Joert vrij stabiel. Nou ja, dan kun je 4 komen. Corrie Kroondijk. Schinnen eerst en schinnen fjouwer voor het parcours van Annette Haan. En Jenny Telstra slaagt op. Brengt hem achterin. En er is er keurig bij. Annette stapte van Waai. Ja, keurig hè. En dan liep het nou het vuur een beetje uit het parcours van Larissa Smink. Ik hoop dat zij nog wat energie vinden kunnen. Ja, ze moet natuurlijk even in de tweede asem komen. Want je wil even wat klappen nu deelt in het begin van deze partij. Annette Haan. Skin eerst, skinnen zoals in haar vaardiel achterin. Heel best hoor. Ja, laat ze er prachtig achter. Ik ken Senitza die helemaal net niet bij.
Ja, en dat betekent dan toch een vrij simpele spul. Ja, en dan, lekker maar twee puntjes in, hè? Ja, Ja. dus de start van Petuur van Annette is heel goed. En het Petuur van Larissa zet er nog weinig tien uur. Dus dat ze wat willen, maar ze nog goed beginnen. Zoek als eerste Annette van de bal willen. Ja. Ach nee, die bal is kweer. Ja. Ja. Nee, het zit redelijk vers, kunnen we constateren. Maar je kunt ook aan de andere kant als kril, want zij slaagt heel goed op. Ja, zeker. Annette de Haan. Deze wedstrijd heeft nog geen fouten. Nee. Wat is hij? Hij heeft het in, jong. Je houdt hem in. Hij houdt hem in. Net zo. Dus kindervrouw, ik koets gewoon net zien. Maar daar hebben we dan weer een herhaling voor. Een slow motion. Eens even zien. En we die te pakken krijgen op een of andere manier. Ja, komt hij. Ja, ik denk ik op touw. Hij is voor volgens mij hoor. Ja. Ja, hij is volgens mij voor. Ja, Nou, de mooiste net. hij weer heel duidelijk. Ja, hij weer gedecideerd en dat is de, ja. En dus is deze twee dames er net weer. Nee. En dan moet je ze wel opslaan. Annette Haan. Skinvul, spul voor, skin of jou voor. En Ja, er best zit wel. wel erachter. Ze Ja. slaagt echt goed op hier, Ilse. Ja, zeker. Nou, superleuk is dat ik van Annette. Ja. We gaan even een slag om, Senne en Annette. Ja. Annette, En zei ik. Corrie. Corrie. Ja. Nou, toch even een muziekje, hè? Je maakt wat. Ja. Daar komt ze. Een beetje maar achterin bij Corrie. Ja, staat er een goede keer iets van. Ja. Ja, Wolle al met 6-0. Ja, dat bedoel ik. Ja, Maar ja, clear. Skinner 2 is dan Skinner 6. Alweer in de video van het parcours van Annette de Haan. Dit no naar het kerkplas willen. Daar is de smink. dat is voor. Ja, hij is voor, heel lang voor. Op een goed keer. Dan constateren wij, Ilse, dat met 2 puntjes chin het parcours van Annette de Haan de eerste 3 bosjes pakt. Ja, dit gaat wel heel goed. En dat terwijl het parcours van Annette Haan, de omloop hiervoor, het nog heel dreig hier in het parcours van Ja. Anne Djoeke Dijkstra. Ja, die lieten ze voorom komen. Want dat is echt van een leien dakje. Ja, Maar die, daarom. Dus we beginnen het we klaar. zijn er nog net, het kan nog. Ah ja, het parcours van Senne heb ik al, nou ja, het was regen omlopen. Zeker, zeker, zeker. Senne slaagt op. En dat doet ze goed. Dat doet ze Ja, heel die goed. tusseninse bal die heeft ze Prima. goed, heel goed te pakken. Dus had ik hem hier en ik het even volhouden. Ja, dat doet ze wel. En moet daar even onze voet voor aandacht brengen. En toen we in eerste instantie boeken hoe die vrouwen geschreven, dat was het 24 ik niet en hoe 24 vrouwen geschreven.
Maar dat is onder onvoering van Viking Touring met een heel team is dat een compleet naslag geworden hoe het verhaal is gekeerd van het verliezen tot het heden. En het boek wil wij graag aan de man brengen en we denken dat dat t-shirt in de kast van elke keersliefhebber. We hebben het een keer in de tent van 29,94 speciale prijs. Dus dat je u maar helpen willen, dan zijn wij heel blij. En dan kun je ze mooi instappen. Ja, lekker hoor. Ja. Dank u wel. Ja, dan moet even wat reclame maken worden voor het jubileumboek dat uitgebracht is. Je kunt je altijd afvragen of dat op dit moment het juiste moment is om dat te doen. Maar daar heb ik wel vaker wat problemen mee. Er ben ik van die voorzitters weg die betochten op jou om het rijden. Zou ik, weet je wat we doen? We doen de verlating even. Ja, juist. Ja. Nou is dit ietsje minder storend, maar ik zei ze, maar ik hier er even mee wachten. Maar vooruit. Nou, het is wel een heel mooi boek. Nou, tja, Dus dat ik zal een gezegd boek hebben. Ik zal het keerpje. Ik beloof het aan Ilse. Ik neem dadelijk naar de tent en dan Fijn. zit het keerpje. Dat komt goed. Wij zeggen, Traijers kunnen eerst in twee gelijk aan de telegraaf hangen. En Senne Itzhard die onder de opslag staan. Brengt hem voorin bij Jenny Terpstra. Ja, die kan nog wel wat inkwatten worden. Ik ben net lekker trouwens. En ik mij vrij goed aan irriteren. Wat over op het toer in de waarin. Ja. En dan richten wij ons blik op Larissa Smink. Die kleert dit van de opslag. Hier is ze, close in beeld. Die zwaait Ruting. Ja, dat is toch, als ze wat willen, dan moeten ze dit eerst pakken. Ja. Of in ieder geval zien dat ze mooi een... Maar Larissa Liedje mist de verste giet, hè? ja, Op dat ze opslag. nou, eigenlijk moeten ze nou zien dat ze een liedje keers krijgen. Dat ze nou een beetje potentie hebben om dat in het perk op te pakken. Ja, En ik zie een heel soort scherpheid bij het betoer van Gerbe. En heel veel minder bij de andere kant. ja. Jenny Terpstra voorin, Gerda Liekelema Nijholt achterin. En onder de opslag Larissa Smink. En die brengt hem tussenin. Ja, die is nou, goed op. dit is was toch nou, Ja, ze graag heeft zijn graag woest, hè? een slag eerder won. ja. En die goed op trouwens, hè? Corrie Kroondijk. De tijd tussen Anne Enema en Gerber Koster die is nog niet wat de Duitsers zeggen in de voorentscheiding, want het zit al hier nog vlak bij elkaar. 3-2 in het voordeel van Anne Enema. 4-2 in het voordeel van Gerber Koster. Ja, Het zit spannender dan wij verwachten. ja, spannender dan toch hier. Ja. Nou, bleef het volgen of eens kijken, maar eens kijken weer. We volgen eerst Annette de Haan. Die het nog maar 4 puntjes in had van de Zinstanders. En die slacht deze bal op en die brengt hem voorin. Ja, mooi helemaal van Jenny. Wandelen. En ik gewoon. Ja, Ja, Senne probeert alles wat ze kan Ja. met deze bal. Ze weet hij maakt boven. Maar ja, geforceerd boven slaan is net is vaak net goed. Nee. En zij is het West 2. Nou is daar wel dat liedje keertje best wel perspectief in short. En dat is gelijk haast, want dat moet kennen, zo'n je naar deze. Jenny Terpstra. Ja, mooie sluwe bal altijd. Zo. Corrie is er op die het bij, maar Dat krijgt op die erbij, denk ik, hè? Gerde slaat hem heel goed. We hebben allemaal wel goed linkerom. gedaan, ja. Nou, toch 6-4. Nou, dat is toch 6-4. Dat is 6-4. De Safir is er nog net West is partij. Nee.
Hij is wel goed op. Ja, hè? is- Het ik is goed inderdaad weet je, wat sleeuw. Hè? Ze Ja, dalen, dalen. ze vallen wat. Ja, je maakt alles zelf van Ja, precies. Ja. als uitslager. Zoals jou is het. Die is goed uit. Ja. Dus juist nou het veld is wat droeger in, dus de bal zit wat minder hutro en nou bloot er een keertje oer en Ja. vanmorgen wie die boven west waarschijnlijk. Ja. Dus een grote keertje. En dan denk ik dat zij hem opslaat. Dan heb je toch kans op Zuid-Gelijk in dit eerste. Hè? Ja, Ja, het mat nou echt wel, Ja, het mat mat nou wel een bordje Ja, aan de maar nu is het telegraaf bijna komen. clear. Ja, want anders dan ren je er echt verschrikkelijk achter. Hoor. Dus dit is het moment. Maar dan moet je eerst die Zuid-Gelijk maar eens hebben. Die keertje is groot genoeg. En de opslag van Senne Arnaris Ek deze dag. Dus we zullen het zien. Want daar komt ze allemaal hard in. Dus, boete. Dat zwaait eruit, Ja, dat zwaait jouw eruit. nul. Ja, Oh. zo. En dit is dan ook de tweede keer al dat ze hem op het partout van Senne op een grote keertje voor op boeten slaan. Dan is het 14 in de bierkruibing plan. Ja, En zie je zelfs, hè? Ze staan er gewoon daar aan deze kant. nou ja, je wil het natuurlijk wel heel graag. Het is echt net dat je denkt van nou ja, we hebben twee goede partijen en hoe nou pakken we de finales Oh aan. nee, toch? zeker net. Nee. Dat weten ze zelf ook wel, maar Ja, die is lekker waarom. Gerrit dacht, let maar in hem. Ja, die rond de hessen wel. Jo. Jenny Terpstra. En die krijgt de bal Ja, net, want die kan eruit. Gerda. Ja, als die ik maar een stap zetten kan, dan belanden ze vaak daar. Ja. Ja, dat doet ze echt wel goed in, dat instappen heen. Dan, en dat, die timing is mooi om te zien. Hè? Ja. Ontzettend sterk schouder. Ja. Zie je? Hoppa. Nou, volle vierde. Ja, ja. Ja, ontzettend gefocust. Ja. Enorm. Enorm gedreven, gefocust in de flow nou. Ja, zeker. Net de bekeerd zijn hè, op dit moment. Nee, en dat wie de flow die het Tour van Senna de eerste twee omlopen hier. Ja. Nou, eigenlijk wel een beetje voort is. Ik zou het eerste omloop ik al. Het is moeilijk om, als je soort alleen het maakt, om dat de hele dag vol te houden. Ja, dat is goed En zo. nou, hier van Jenny droeg in hem. Ja, man. Het is toch, een PC kun je haast net alleen nog winnen. Die maak je, dat maak je samen dan. Hè? Ja. Dat is juist een partuur van Annette. Annette slaat goed op, Gerda slaat fantastisch uit. En ja, Jenny doet haar ding. Jenny doet en goed pakt haar haar ding. puntjes, ik was mooi. Ja. Vond ik trouwens de eerste 2 omlopen minder. Maar nou in de hele finale vind ik dat ze er wel zit. Dit is wel fijn weg hoor. Ja, mooi. Larissa Smink. Fjouwer skinnen eerst naar achter. 6-2 achter. En die brengt die bal achterin bij Gerda Lieklema en Nijholt. Nou, die maakt er een keer van. Kwam ik net eerlijk aan haar tuin. Dus, Nee, ze zet geen stap. Dat is het verschil met al die oorbal. ja. Aan de andere kant is de zaak volslaan in Liekwicht. Tussen de betoeren van Anne Enema en Gerber Koster. Dat is het 3 eerste gelijk. Het kan haast net oors, Ilse, of daar komen we straks weer gewoon bij uit. Dat weet ik wel bijna zeker. Ja.
Annette Haan. Maar de keerts verdienen niet. Brengt een dip achterin. Ja, keurig keert. 4-0. Dat bedoel ik. Of zo is het waar. Nou, dit is net wat wij ervan verwachten hier, hè? Nee. Nee, jammer, maar ja, ze ben gewoon een beetje uitkeerd. Het is wat uitkeert en de orenkant is tot op het bot dringen om hier iets deel te zetten. Ja, zeker. En dat zie je en dat stralen ze uit. En ja, goed, alles lukt ik. Ja. Annette Haan. Nou, nog aardig retourneerd, hè. Ja. Jenny Terpstra voor de opslag. Voorin bij Cordy Kroondijk. En die krijgt geen hechten en dus kan die... Nou, ik zou zeggen... Ja, Lars Goedel. Hij sluit hem wel prachtig del. Heel iets keer. Dus dat is het verschil met de meeste bovenspelers. Hè. Gerda, dat is een achterin. Normaal. Nou ja, ze zitten nou wel. Dus, zij helpt gewoon altijd uit. Ja. En zij houdt haar net in. Dus het is gewoon hoe dan ik rammen. Ja. Nou ja, het gaat wel eens mis, maar het gaat ik vaak goed. En dat weer dit geval. Want ze maken er een flutkeertje van. Ja, dat is lekker. Dat is fijn hoor. En dat zet het, de opslager alweer onder druk natuurlijk. Daar is een smink. Voor de eerste keer. Dat is best een behoorlijke keer trouwens. Ja. Ja, Nou ja, die dan pak kun je je wel niet. boven. Keurig. Jenny, keurig. Mooi eronder. Mooi eronder kroept. Skinnen 12. Ja, keurig. En dan bleef dat liedje keertje oer. Ja, en dan zit ze er toch aardig onder druk. Dat is ook steeds. Dan zegt hij bijna het centen door, heeft hij er met mij. Ja. Dat is natuurlijk net zo, maar het is heel lastig voor hem opslagen. Zeker in deze partij moet jou om daar dan wel wat succes. Nou, dit is een hele bal beziekie dan. Hij zit. En Hop. best stuurtje. Hoppa, dag hoor. Ja, dat ben cadeautjes van Gerda. Ja. Willem mag het verzenden. Het is een doos. Ja. Nou, zien wat ze nou doet. Nou komt hij wat tussenin. En die gaat web over. Jongen, Ja, knap, hè. jongen. Wat een partij keert zij. Zij keert een geweldige partij. Ja, dit is een heel groot verschil met de vorige omloop. Nou. Zo goed ze deze pakt, jongen. Dat is toch prachtig. Hij kan net breder trouwens. Skinnen 4 weerstens, skinnen 6. Zou het daarop eindigen? Ja. Denk ik wel. Orenpartijen strijden is een gelijk en saai gelijk trouwens. Ja, spannend. Het is heel spannend. We zeggen even naar de En deze is opval voor. van. Ja, die is voor van Senna 5-0, 6-0. Noteren wij. Ja. En dat betekent dat het De eerste finalist eerste bekend. finalist bekend is. En ik stel voor dat wij toch even deze beelden even mooi pikken. En dan op 3 eerst een gelijk en saai gelijk hier naar Gerbrich Koster. Die het een keerts verdienen iemand. Die het behoorlijk grut is. Dus ze kunnen ook nog op voorsprong komen, die Famkes.
Ja, dat ben wel. Ja, we moeten dan toch maar gauw even volgens mij is oppakken. toen Petoer van Arnhem en Enema draaien 6-0 voor. Ja, Dan ze draaien bal kennen boeten. size voor. Ja. Dit is Gerbert Koster. De keertje is Keerts. dik en zij maar een verdediging. Ze brengt hem Achterin. achterin. En boven En van wat Iris. gaat hij, wat hoppakee, dan gaat hij toch boven. Ja, Iris zorgt er dan toch voor, Iris Oosterbaan, dat de fjouwer om het draaien voor Harm Petoer onder de Telegraaf komt. Nou, het is mij hangen en wurgen. Dat hier ze misschien van tevoren net verwachten. Maar dit is Nee, maar wel... je krijgt net cadeau. Nee. Gerbert Koster, fjouwer om het draaien achter. Voorin bij Vieren de Vries. Die maakt het er een hele dikke keer van. Weer achterin bij Iris Oosterbaan. Die scoort het ze aardig door de hoeken heen. Maar die En kan... het waren hele mooie keertjes. En het was beste boven. keertje, ja, zeker. Ja, kom op. Dat binnen de woorden die hij dan spreekt in een perk in die kamer van Noelle Heringa richting Riksblanke. Die weten dat er even fors onklap worden had op de dikke keertsen die te lezen bij fjouwer om het rijden in Skinnersize. En het is Anna Enema die het de eerste keertje verdienen die zil. Daar komt ze maar heron in. Brengt die bal voorin. Zo, best ja, uit. die is lekker rekken, jongens. Ja, jeetje. Riksblanke. Daar stapt hij werkelijk heerlijk op in. Oh, wat viel dat lekker in zo'n bal. Mooi hoor. Ja, die slaat toch heel goed van haar aan, deze Die hele staat partij helemaal al. op hè? zee, jongen. Hier stapt ze echt prachtig op in, jongen. Mooi. Ja, wees er blieb mij, maar het is wel Hij maakt nog een keer sap. de eerste 12 punten in dit eerst. Ja, hij maar dankjes hebben die tweede keertjes nog dikker. Die wordt opsluit op Vieren de Vries. Die brengt de weg voorin. Ja, en ook een knapper. Ja, Ja, ze is altijd chin, hè. nou ja, impact. Hier pakt Elkien, twat. Ik denk dat ze daar blieft genoeg maar binnen als je 2 keertjes naar boven hebt. Ja, zeker. Absoluut. Anne Enema. Keert ze nu het veld. Zij mooi de opslag weer verzwaard. Weg voorin. En wij boven. Ja, die niks zit Ze er heeft de weer bal in. van Anna goed bezig. Ja, die heeft ze goed beter hoor. Dan zou je denken, Anna verleest het iets, hè? Ja, Anna is wel meer een voorinkeertser. Of haar opslag ja, is vaak wat platter. Ja, Ja, dan maak je nou wel wat oors. ja ze maakt wat hoors. Want het is er weer aardig rekken, hè? Ja, wat wel. Anne Enema op een ei. Ja, ietsje heger, maar dan toch nog... Nou, dikke keertje in elk geval. Ja, het was de stuit. En een mooi vieren weer opslaan. Ik denk dat men ons ooit, doe maar even achterin. Ja, daar zou ik mij wel wat bij voorstellen. En dat ze net. Nee. Ze leidt hem voor in deel. En dan krijgt ze tweede kans. Nou, Anne Enema die hier werkt net heel lekker waarom.
Trakeertsen. Een hele dikke. En die het nogal wat beskiedener van aard is. Even Oerlis, daar op de boppen. Mooi plaatsje. Die drijfvrouw die bij elkaar. Die keert ze voor wat ze wurg binnen. Dat mogen we constateren. Ja, mooi vrij uit keertsen. Ja, En dan heerlijk. Ja, echt mooi hoor. doe je het toch nog leuk mooi. Ja. Dus ja, dan begin je op een gegeven moment in jezelf te lopen. Van het kind misschien. Waar dochter? Oh. Oh, we hebben even een pauze. Zeg ik, want Anna Enema is volgens mij uit het veld. Oh, hier, de rugs. Ja, dat kriegen ze bij die bal die het hele werk hier zo krijgt. Het kan maar een pleister oordien worden, joh. Ja, misschien is het wel een beetje bloed, hè? Dan mag je het blokkeert. Nee, dat mag je net. Dus ja. Liewe Brandsma er even bij. Ja, dat is een plaggenwoord uit Zuid-Beren natuurlijk, dus die wil het dan wel even weten. Het knip- en plakwerk wordt verjochten terug Jelle IJzinga. Wel makkelijk het je naam op het bord shirt staan. Ja. Ja. Dat ik lief. Oh, zie je de namelijk al weten, toch? Ja, wel. Ja, al het plakkenwoord van die, hè? Ja. Mooi zo. Dan kunnen we nou verder. Het is mooi pleisterwerk te regelen. Dus dan valt er gelukkig wel een beetje tijd. Ja, je wil er wat even zijn. Nou, eerst, die eerste hele dikke keers maar even. Achteruit. Achteruit. Best Hoort uit. bij Vira. Ja. Maak het er staan fjouwer gelijk. Dit is wel een belangrijke eerste, hè? Ja, zeker. Maar ja, eigenlijk hier het betuur van Gerben Koster natuurlijk deze keer het pakken matten. Precies. Dat we boven loopt. Ja. En dan zou het wel voorkomen. Maar ja, het is niet zo. Nee. En dus zit er toch een soort spanning op deze Ja, partij. er zit een boel spanning op. En nou, dan moet Noelle dus maar verdedigen. Ze draait even om. Ik verwacht een hege bal achterin. Nou nee, Nee. toch net. En we hebben boven Ja, we vier. hebben boven van 4. Ja, nou pakt ze de size. Gerber Koster. Ja, en als ze het eerst pakken, het toer van Enema, dan hebben ze toch Ja. een lekker gatsie. Ja, dat is een mooi En gat. daar zit ze wel een uurtje in. Dan komt ze op een 5, hè, dat is belangrijk. Nou, eerst is er maar even Gerber Koster. Brengt die bal. Ja, Ja, daarom. boeten. Ja, Boeten. dit de boeten. Ja. Ja, Noël is daar net tevreden mee, als Nee. ik haar even zeg. 5 draaien. Dat wint toch constant dit eerste. Ja, Eigenlijk absoluut. pakken matten. Ja, zeker. Jou het wel zeker. voor. Ja. Maar het is wel 4 om het draaien. En Gerbrich zit weer klaar voor opslag. Nou komt hij diep achterin. Bij Ja, ieder is best grote opslaan. baan. Ja, hij is goed opslaan. Oh, dat is wel Ja, minder. keurig. Dat is, Ja, Noël Woel met hem delen is het, ja, denk ik. ja, precies. Dat is Maar even hier is minder. ze goed bij. Ja, dit doet ze heel goed. Ze pakt die hoek. Het is een keertje. En dan mag je nog wel de Hiddinga weer opslaan. Brengt die bal voorin bij Vira. Ja, Vera slaat alles goed Vira wat ze die krijgt. slaat die alles wat Vira voorin krijgt veroordeeld in goud, of net dan?
Ja, dat kan er wel een lachen hoor, ja. Dat kan je je voorstellen. De rode pet op het boord. Ja, mooi. Leuk. Ja, prachtig. Daarna is Riks Fokkema, die het afschiet genomen heeft. Ja. Uit Achlem. Dit is Vira. Dit zei het. Jou ze mij maar. Noelle. En Noelle denkt, ik gooi hem achterin. En dat ze gelijk had. Keerts via Iris Oosterbaan. Anne Enema. Van het verdienen van de eerste keer. Brengt hem achterin. Nee, die Pink zwaait eruit. Boeten, Ja, ja. die zwaait eruit. Ja, ja. Het was gelijk. Het is het eigenlijk al Ja. op de manier waarop de bal bij haar wel gaat in. Ze Ja. draait haar heup en hoorn die kant op. Vierde dan. Voor de tweede keer. Ongeveer dezelfde hichte. Oh, leuk. Oeh. Daar hier wel meer in zitten. Sipke de Boer is arriveerd. Ja, dat jaren we. Dat jaren we dus. Sipke is voor het vee. Sipke is voor de tweede helft, hè, maar. Ja. Zeg hem dus niet. Ja, het is mooi. Ja, met Sipke verskind is de laag nooit ver weg, zeg ik altijd maar. Gelukkig maar dat zulke mensen nog bestaan. Heerlijk. Anne Enema voorin op Riks Blanke. Die En nou West een aparte bal op het boven. Ja, Nee, dit is eigenlijk een beetje het verschil. Maar Gerda, die helt het uit en zij ja, ooit. ze doeken. Ja, Het is een volleybalster. ja, dat Ze is juist moet- heel dat goed. juist, Maar Gerda volleybalt ik, hè? Ja, dat is weer. Ja, ja. Nou ja, het zullen maar te maken hebben. Ik weet het net, maar... Vira de Vries. Ja, het is een hele goede partij. Dat Ja doet hoor, aan. prachtig. Voorin. Ja. Via Rikst. En Iris. Noelle voor de eerste keer. Ja, en dan staan ze weg voor het voor in het eerst. Maar Ja, maar het waren hele dikke keertsen, hè? Grote Keertsen. En dat is toch een koers iets te pakken, maar dat krijgt ze in het vorige eerst. Maar we zullen het zien. Ah, is goed op. Maar Ja, en Iris best doet, maar die ja, kist best makkelijk nee, maar die keren, kist denk makkelijk. ik. Ja, ja, dat is prima. Nog hebben ze de size te pakken. Nou, en die tweede keertje is echt heel behoorlijk, hè? Ja, ik kan een goede keer. Ja. Dus dan zo'n die pak het eerst maar. Ja, Gerbrink goed de plak. Keurig. En die moet je nou opslaan. 4 met 3 achter, 6-12 voor. Nog niks van hen.
Het is 4 minuten of 4, Gerbrig. Wat komt tussenin? En die gaat kweer. Dus, Dus pakken ze het eerst. Nou ja, wat we zijn. Kansen benut. dit is prima. Het is 4-4. Het is nog net spelen. Zeker net. Absoluut net wat net. wij van tevoren verwachten. Absoluut net. Maar toch leuk. Ja, Wat hartstikke, zien. ja, heel leuk. Heel mooi om te zien. Een Berg is even een slag om. Hier is even vriend. Ja. Ja. Ik denk omdat Vierde de bal net slaat. Nee, dat absoluut net. Ik denk dat het meer is om de opslager even een beetje in de verwarring te brengen. Ja, misschien wel. Maar die liet haar net heel imponeren. Nee. Nou ja, mooi keertje zullen ze Ja, denken. keurig. Ja, nou zo. Noelle Hiddinga. En dit is Iris Oosterbaan. En 4 rijdt de bal. Oh, ja, ik denk overlopen, want ze lieten al je de bal rennen. Dus gratis punten. Het is een gratis punt, ja. Ik denk ook wel van ze toch al die niks. Nee, ze doen al je niks. Nee. Ja. Ik weet niet wat er Oh, gebeurt. Nou, dat laten we maar net filmen, denk ik. Er wordt niet een half vier zeker Ja. net. Ja. Nou, die hingen zeker al op elkaar, want ze winnen niet met z'n vieren. Zie je, hij hongert ook een tussenin. Ja, ja. Dat is weer een wonderbaarlijk shot. Dit. Oh. En dat op een keersveld. Ja. Verwacht je helemaal net. Hè? Maar dan had er fjouwer man komen Wat die ben je wel even mooi zo dan, van het veld afsleurt. Ben je niet wel ermee? Groot plak? Big City. Ja, oké. Nou, en zo is het 4-0. Bal boet. Ja, balboeten. Bal oer in hem. Ja, en zag je het dan toch weer te vlug in San eerst. Zeker San eerst werd de 4 erop stiert. Was hem wat weer? Noël Ja. Hiddinga. Die zit wel. Nou, die zit En al. dan Ja, ik denk in het. onder Hoornspak door de tragier dus. Nou, beide keertjes pakken voor Anna en Lama en ze staan in de finale. Zo is het. En zo dichtbij is het nou ek. Nou ben die keertsen, nou ja, zeker. Die Net overdreven grut. Net overdreven grut. Dus die ga je net appeltje eitje binnen. Maar we zullen het zien. Riksblanke, Noël Hiddinga in het perk. En onder de opslag steert Anna Enema. Comfort. Matchpoint. Ja, matchpoint. Ja. Op het dier zat dat in keertstermen jit. Het klinkt dramatischer als het is, maar het werd wel goed onjoen dat het dan Oude zoiets keer is clear is. Toen zou ik de bestuursrechter komen rollen. Oude keer is graag even naar de bestuursrechter. Dank u wel. Kindershuis. 4 jaar kindershuis. En dan mooi 4 uit Almaatje. Ja. Voor. Ja, dat is voor. En best ik. Dat is, ja, dat is voor het jaar. Shit, al hier een politieauto. Wat gebeurt hier? Nou, daar zakt iemand door de stoel heen.
Ja, hier zakt een journalist op een stoel. De EHBO is along the voice. Ja, en dat is net de eerste keer. Collega Roelof de Vries is dat ooit echt een keer kwam. En die wie even nu te tijd. Dus het ben rare invloeden die nou even bij mij binnenkomen. Maar we zullen eerst even deze bal volgen. Die is kweer. Weer het nog zo is jou hoor ik. Die stwollen die binnen het echte vertrouwen. Het is... Nou ja, wij zitten ik op stukken stoel hier. Ja, dat is weer. Het is 4 mevrouw zoals jou. Ik moet even bepalen. Die gebeuren al die dingen om me heen. Ja, dat is de zitbal. Ja. 4 mevrouw zoals jou. Beste zitbal. Anna Enema maakt het er toch uit. Ja, mooi. En dat is natuurlijk een prima overwinning. Maar ik zou zeggen... Bos vooruit een kop omhoog. Absoluut. En chapeau voor Gerbrich, Koster, Riks Blanke en Noelle Hiddinga. Ja, Maar die hebben er werkelijk een prachtige partij van weten te maken. Wat misschien net verwachten we hier. Maar dat hebben ze wel dienen. En zij pakken er maar een tweede prijs op deze dames PC. En dat doen ze Nou, misschien ook blij dat ze binnen, ja. Ja, dat is natuurlijk ben die blied. Ja, natuurlijk ben die blied. Ja, wis. Gerbrich en Riks en Noelle. Die pakken hier een tweede prijs. En ja, de premie die is sowieso voor het parcours van Anna Enema. Want die pakken via Stingend Noemer een finale plak. En dat is wat we dadelijk te zien krijgen zullen. Een finale tussen Annette Haan, Gerda Lieklema en Nijholt en Jenny Terpstra. In het parcours van Anna Enema, Iris Oosterbaan en Vira de Vries. Wat er favoriet is en de underdog is, we zullen er dadelijk wel even op inzoomen. Het is hier nou pauze in Weidem en dat betekent dat wij wat rommelige beelden krijgen, want iedereen gaat even in de benen daar waar mogelijk is. En ja, wij maken een romblik. Onze regisseur Timo Brinkman, die had ermee, want ze starten op de laatste PC's van de laatste 4 wier. En daar heeft hij hichte- en dieptepunten van monteren. Het is een prachtige montage worden. Die op een bijzonder moment begint. Want wij nemen hier maar waarom naar het jaar 2020. 2020, weet je nog? Het wie het jaar van de corona. En toch worden die Fralies PC keerst. Je hebt een field. Wat er heel oors bijluidt is dat het nou is. Al wie het alleen nog maar vanwege die publiek. Dat moest uitelkoor natuurlijk. Je weet dat na elke dag nog wel. Maar dat lijkt oorsom. En dat hier te krijgen, maar het creëren van romte, van die ongelooflijke maatregelen die te doen troffen winnen om de zoens van ons al jaar toch maar wat te waarborgen. En wie wel eens wat onbegrepen wordt, maar hoe dan ook, de worden hier wel keert op de Fralies PC. 2020, daar beginnen we. Een fraaie oerzicht maken terug Timo Brinkman van de laatste 4 wier Fralies PC. Dat we onze kleermeid zien voor de finale. De tour van Nienke Sibrandi, Manon Scheepster en Marit Zijnstra de Reerden. En de Blauwen, Ilse Tuninga, Mariet Bakker en Imke van der Leest. Nou, bij deze heeft ze geen keus. En dit kind er dan ik nog wel bij. Ja. Rekt het hem volslijn verkeerd. Door de bal. Het retourneert wordt maar hoe de boppen flint. En dan wordt het 4 voor 2. Ons Scheepster is tevreden, maar de keers die het Marit Zijnstra leidt. De bal is boeten. Voor mij 4-0 voor het parcours van Nienke Sibrandi. En dan staat dat parcours nou op het drompel van de PC-overwinning. Maar ze moeten dat nog even uitstellen.
En er is de PC-overwinning van Nienke Sibrandi, Manon Scheepstra en Marit Seinstra. Eindelijk, hè? Het zie je een keer. Ja, eindelijk. Ja, het ziet er een beetje om te hikken, maar alles wie nou compleet en dan zul je dat je hem winnen. Ja. Hoe zie ik best van dit tweede plak? Heel ziek. Ik denk ik moet naar bed lezen, heel mooi. Nee, weet je, ja, gewoon kut. Finale net goed. Heel simpel zat. 5 naar Manon en 9 naar Marit. Nienke Sibrandi om er 4 voor mijn 12 van te meidje. Oh, zo. Applaus voor de uitslag van Hanke Siegersma, maar ook zeker applaus voor Marit Seinstra. Natuurlijk niet zo nodig voor een opslag. En Marit Seinstra. Jij te moeten boppen. En het is 4-2. Focus bij Hanke Siegersma. En redden ze het dan. Ik in 2021 op. Bal op een Eifarien, maar zo. Heerlijk puutje van Louise Krol. Die dan dat even jerrewol. Matchpoint nummer 3. Nienke Sibrandi op een Eifarien. En dat wordt een keertje. Tineke Dijkstra. Het is gebeurd. De Fraljes PC gaat voor het tweede hier op Riegen. Naar het parcours van Nienke Sibrandi, Manon Scheepstra en Marit Seinstra. Wat een dag. We hebben zo goed gekaatst. Het was echt prachtig. Marit Saun en Manon 8. Dus even zien wat ze doet. Brengt een plat voor in, teken weg voor het beste maar weer. En daar is hij. 4 op een rij voor Manon Scheepstra. Nienke Sibrandi mag het redden. Marit Seinstra die het ook eventjes terugtellen kan. Want die heeft hem nou ondertussen ook eventjes voor de tweede keer woon. Dus daar is hij binnen. En ze binnen nog liekebies mee als in Oriërum. Een tweede prijs meer als verdienstelijk. Chapeau voor Alette van Popta, Lisanne Scharringa en Senne Itzadi. Hoe wie dat eigenlijk om in de finale van de PC te staan? Wie als hij hem eigenlijk nog famkeskeertjes binnen? Ja, ik had kippenvel van. Ik weet net, ja, het besef is er nog net. Loekmeeske mij de tweede PC op Riegen. Went het al? Nou, ja, als je een goed seizoen draait, dan word je deze natuurlijk heel graag hebben. Maar ja, wat went het, deze wil ik gewoon winnen. En als we hem nou weer winnen, dat is gewoon mooi. Nienke Sibrandi is verkeers- en taak koninginne van de PC. Het ging tussen de partoeren van Ilse Tuninga, Annemon Vies en Marit Seinstra. En Annette de Haan, Louise Krol en Jeannette Winia. Louise slacht op. Voorin bij Annemon Vies. Die gaat heel heeg. Maar gaat hij 4 nog? Dat is de vraag. Ja, hij gaat 4 nog. Jongen, hij stuitert zo wat. Chinne kweerpeel, maar hij druppelt er toch bij los. Ja, nou ja, dat is toch ook wel weer de klasse van dit partuur natuurlijk. Om dan toch onder deze omstandigheden dit te doen. Marit, nog een keer. Ja, weg is hij. 6-0. Jongen. 4 metraille. Skinner size. Louise met de opslag. Voorin bij Annemon Vies. Broer Hinne. Ja, ze maken het maar een boppenslag uit. Annemon Vies. En zij wint met Ilse Tuninga en Marit Seinstra de PC van 2023. En de feestvreugde is bij het omzittend Laarhek enorm groot. Zij keert een zak goed en waar ik maar. Ja. En hier ben ik van waarom kom. Ja, Marit, de wimpel en de PC. Nou, wat een afskeert hier. Zeker, het kind mis ik eigenlijk. Dus hij is niet makkelijk met mij. Ik stap mooi keertje, maar ik wil nog graag met mijn vriendin die PC de 4e keer winnen. En dat is slagen. Ik zou even de finale, ik zou het nou verliezen, dan gaan we nog niet. Hè? Maar ja, dat hoeft nou net meer. Dus ja, nou, ik ben echt super blij. Dit is echt het mooiste ooit. 4 punten van Marit. 4 Anne. 9 Ilse.
Het was een prachtige keertsdag, met een mooie finale tussen het parcours van Louise Krol, Jeannette Winia, Gerda Lieklema, Nijholt en Annette Haan, Jeska Terpstra en Manon Scheepstra. Annette Haan voor de eerste Lietse keerts. 4 mevrouw achter, 4-2 achter. De druk is behoorlijk. Daar komt ze. Neemt hem achterin. Ja, kies hem. Ja, ze kan. Ze kan hem zelf. Ze kan hem zelf. Annette Haan. Jongen. Dat doet ze dan toch ook wel weer goed, Jer. Ja, knap. Manon Scheepstra. Nou, in hier stilstand, de betten van haar dochter. Nou weer in een finale van de PC. Maar wist ze hem nog te winnen? Dan moet ze deze keer eigenlijk behouden. Daar komt ze maar rond in. Achterin. Nee, ja, ze kennen hem al waarom, maar het lukt net. En dan staan ze op de deur. 4 mevrouw, 6 vrouwen. Oei. 4 mevrouw achter, 6 vrouwen achter. Het kan niks meer leiden. Het wordt stil op het veld van Nijenkrieg hier bij hem. Daar komt Manon maar rond in. Brengt hem voor. Hij is voor. En dat betekent dat het parcours van Louise Krol, Jeannette Winia en Gerda Lieklema en Nijholt de 48e editie van de Vrouwelijks PC weten te winnen. Het is een prachtige oorwinning. Het is de bijzondere oorwinning voor Gerda Lieklema aan Nijholt. Want zij pakt het vendel, de wimpel. Naar Fenna, naar Sjoukje Visser, naar Joukje van Kuiken, naar Jeannette Winia, naar Manon Scheepstra, naar Marit Seinstra is de wimpel voor haar. Ja, nee, bizar. Heb jou die voor en dan moet je het graag rustig blijven. Maar toen kwam hun klas voor hun in het speeltje en dat heb jou eigenlijk zijn. Alles gaat je aan het begin gewoon nou, want het is goed voor nu. Ze ben gewoon de beste. De wimpel in de Rik en de Meest. Ja, nou, bij de wimpel ging het niet stilstaan, maar de wind. Ja, ik ken dan het besef eigenlijk. Jouw punten van Jeannette. 6 van Gerda en 8 van Louise. En daar komt ze maar herover in. Ze drukt hem achterin, Hij drukt hem achterin. Oh, Manon. Jongens, en daar gaat ze. Manon Scheepstra. Ja, de vreugde is hier bij het blauwe kamp. En dat maakt terug in Burm. Het verdriet, het ongelofelijke verdriet. Een groot applaus van Manon. Maar een steende ovatie voor Manon Scheepstra. Ze had 14 PC-keers. Ze had 8 keer hier van de bestuursnet te staan in een kruis in ontvangst komen. Deze laatste, ja, dat is gewoon jammer, want dan laat je niet zien wat je kunt. Terwijl je het zo graag hier lekker wil laten zien. Maar voor de rest, ja, ik heb je altijd mooi gekaatst. Het is altijd heerlijk. Ja, dat is jammer dat dat nu de laatste keer was. Maar ja, dat hoort bij een keuze om te stoppen. Dus ja, en dat is ook goed. Ik sta achter de keuze en dat is verder oké. De kamerfinale tussen de betouren van Iris Veldman, Marit Seinstra, Jenny Terpstra en dat van Louise Krol, Jeannette Winia en Martsen Dijnem. Daar komt ze maar herover. Brengt de bal achterin. Zitbal. Ja, zitbal. Nou, dat is matchpoint. En dan kun je toch zeggen dat, ja, het is er net uit, maar hartstikke. Daar komt Jeannette Winia. En die kuilt er nog maar eens een keer een. En die is boeten. Het is Iris Veldman die het opslaat mij. En die brengt die bal achterin bij Jeannette Winia. En het is klaar, het is over, het is uit. Ze pakken de oorwinning. Meisje 12, Louise Krol, Jeannette Winia. Meisje 12, wel nee. Meisje 3, maar een fantastische balkeerder. Kramp in alles doet zeer. Maar dat is geweldig om te zien. En Martsen Dijnem, die pakt de wimper. En Helke Broers met erbij. Wat een oorwinning. Gewoon een beetje van tevoren eigenlijk een droom. Om deze nooit 6 seizoenen Mats en ik nog zat te winnen. What the fuck. Ik überhaupt nooit dacht dat je nog eens steeds zo en ja, weet ik moest je net helpen, Louise helpen, bedankt en dat het dan zo eindigt, dat is echt fantastisch. Ja, ik weet het net. Ja, dit is echt zo bijzonder. Van, nou ja, gewoon een shit seizoen om en Gerda eruit en dan win je hem gewoon eigenlijk van Gerda en van Martsen. Echt bizar dit. En mijn 6 van Louise. En mijn 9 punten is Kenienne van deze partij, Jeannette.
Ja, en die dames die zullen wij net op het heegste podium zien. Want Louise Krol, Jeska Terpstra en Jeanette Winia die verleren op de eerste omloop van Larissa Smink. De voor Anouk Smink invallen Corrie Kroondijk en Senne Itzardi. En zij zijn dus in de eerste omloop elimineerd. Dat zal gevolgen hebben van de geerstalling van de parcoursleeuw. Dat van mij. Want Louise Krol en Jeanette Winia die nemen alleen genoegen bij het heegste, het allerbeste. En dat is dan nogelijkerwijs, maar ik speculeer daar maar wat op. Gerda Lieklema aan Nijholt. Die zal grif voor het plok weer bij Annette Haan en Jenny Terpstra. Maar dat doen ze net na dat betoer. Annette, Gerda en Jenny Terpstra de finale keert hebben van deze 50ste Fraulies PC. En dat doen ze dadelijk in Anna Enema, Iris Oosterbaan en Vira de Vries. Dat is uit dat blokje onderin die list wel het meest favoriete parcours blikt. Bij hen trek een beetje op speculeert Ilse en ik. En daar hebben we dan gelijk om gekregen. Bij hen verwachten dat Louise Krol in haar maten de verzinstander wijze schoenen. Maar wat is het een prachtig parcours werd ze dadelijk zijn keer te zullen. Annette Haan, Gerda Lieklema aan Nijholt en Jenny Terpstra. Je hebt zorgen de Fraulie op het veld, om het inslaan. Nou ja, inslaan, eventjes wat balsje verdrillen als je draaien. Zo had dat jet. De rest is nog net onwijzig, dat moet duidelijk wezen. Parcours van Anna Enema, Iris Oosterbaan en Vira de Vries. Pakte eventjes de rest. Sipke de Boer verzorgt de pauzenoemer. Ik zou zeggen, geniet je even van de prachtige beelden hier vanuit Weiden. En als de finale begint, dan pakken wij uiteraard het Fries volkslied bij het voorstellen van de parcours. En dan komen we bij de finale. Sipke Jong voor u. En de zon die schijnt als ik jou zo zie, klinkt de symfonie. En je weet hoeveel ik van je hou, in mijn hart staat open voor. I beat the rock over van deze year. And I spend all my money on whiskey and beer. But now I'm returning with cold and gray sword. And I never will play the rover no more. And it's no day and never. No day never no more. When I play the rover. No never and no more. And it's no day never. No day never no more. When I play the rover. No never. No more. Zo, zullen we er eentje van? Ja? Het kan nog een favoriet verzoekje. Die hier mij mooi zet. Fries of Nederlands? Fries? Fries volks? Nee, dat is het kort geraakt. Ik krijg nog, dat doe ik net. Dat ik een vers net doen, nee, ik net moet een nee. De nacht is voorbij, de zin is vrij, één keer. Uit de tijd, de morgen is tonight, stilte stil. Ja, dat Leef wie lang, het was te lang, niet van nee, dat is oké. werk in de gang, nee, van, doe het weer. Zilver in duimen, dat ik bij je ben. Genoeg gevangen zitten, zonder zin. Ja, met die nood, ja, met die net. Hurf, hier is die nood, hier is die net. Ja, met die stille dij. Lang wie je komt en
wens jullie een hele knoffelige finale. De keersters wens ik een heel soort succes. Ik zeg tot van de jongen in de tenten. Hey! Ja, Sipke de Boer. Ja, het is een mooie muzikant. Had ik het vol heb, dadelijk in de feesttent heb ik nog wel even de zaak op de kop zetten zil. Maar dat is duidelijk. Wij binnen Hasta aan de finale van de Fraudi's PC. En die gaat tussen Annette Haan, Gerda Lieklema, Jenny Terpstra en Anna Enema, Iris Oosterbaan en Vira de Vries. Ja, en als je sjoggen naar de successen van die parcours, dan kunnen wij constateren dat Gerda Lieklema en Nijholt die Fraudi's PC 1 keer woon had. Dat er een tweede prijs weer voor Gerda Lieklema en Nijholt. Ja, dat is een fjouwe puntjecellen. Annette Haan die bloot hing in op 2 keer een tweede prijs en 2 keer een tweede prijs. Ja, echt nog nooit dat heegste Heddy kennen op dit niveau. En datzelfde hield ik voor Jenny Terpstra, die een tweede prijs achter haar naam steen had. Ja, en dan maar we zien naar die chinstanders, naar Anna Enema, naar Iris Oosterbaan en Vira de Vries. Daar komen we tot de conclusie dat zij nota nog totaal geen successen boekt hebben op deze Fraudi's PC. En dat betekent dan weer dat er Juwet, hoe dan ook, wel wat achter hadden naar maar komt. Een eerste of een tweede prijs. Even zien. Dit is Jenko Siebeda, die wordt tasprutsen terug Larissa Spink, want het is Jenko zijn laatste jaar als keertjochter. Even luisteren. En dat was natuurlijk net de bedoeling. Dus we zijn Johnny hartstikke dankbaar dat hij zijn plakje oudste in ontdij. En nou, door het is het om in het zin te willen zetten, want het is natuurlijk hartstikke jammer dat Sto ophast. En ik denk dat Sto even een mooie ereronde moet erin. Maar natuurlijk eerst even terug alle dames in. Krijgt even een mooie krans van uw zoon boven. Jenko Siepeda, de skietsjochter van Zins, wordt in de kroon zetten. De PC wie net on hem tabby is deze Fraudi's PC. Maar dan Johnny uit Minutske en Johnny zei het en Jenko, ja maar wacht even. Dat moet even oors, Johnny Bergsma, dat moet even oors. Dan was die PC doen. Nou en daar zit hij in de kroos. De man uit Wietmassen, die nou onder de heraag van de dames terug hinemat. Ja, dat doen ze toch prachtig, die vrouw. Die hebben we daar even voor, dat kunnen we constateren. Jenko is er blij mee. Het is net zijn laatste partij. Ik heb die kijkt tegen mij maar aan. Hij doet nog de haatklasse partij van Mali in Pijem. Die zit in alle gevallen nog op zijn listje. Ja, en daar mooi het cadeau en de kroons en de bloemen er ook nog bij. Het is al hier dik van het koor hier in Weiden voor deze man, Jenko Siepeda. Hij weer. Nou ja, laten we zeggen, tot de gevestigde orde van de skiertjochters. Maar aan alles komt er een, ook onze carrière. Het is zelf verkeersen om dit intensieve putje, dit intensieve hobby te verlitten. En dat snappen we wel. En dat doet hij dan op deze manier maar een prachtige ereronde hier in Weiden. Dat is Johnny Bergsma. Dat is de man daar in het middenjasje, die wiest even naar hem. En die had de verzorgen dat hij deze PC kreeg. En dat is dan weer mooi, want dan krijgt Johnny Bergsma. Die krijgt dan de bloemen van Jenko Siepeda. Man, wat kan sport toch prachtig werden. Hè? Schitterend. Wat een symboliek. Het is prachtig om te zien. Jenko Siepeda. Een van de 12 keertjes heeft toch een Boukje Housma is de 12. Hè? Dat heel goed dingen trouwens. En nou, we zullen zien hoe dat dadelijk komt. En productfoto's, camera's, alles is de jochte op de man die het normaal sprutsen tamelijk anoniem worden vult jet erin. Want dat is bekend. Hoe minder je de skiertjochter merken, hoe beter als die is. Nou, dat is dan ook weer duidelijk. Maar Jenko die geniet het van dit moment. Dat kan ik hem vertellen, want dat vindt hij wel mooi. En dat mag hij echt nou mooi vinden. Zijn dit, zou hij er nog even bij. Mooi. En alle vrouwen die binnen erin dan, dat is dan ook wel weer mooi. Ze staan al die er op het veld, al die vrouwen, die 36 vrouwen die dit jaar hoe het keert staan, die zorgen ervoor dat er een uniek fotomoment komt nou bij skiertjochter Jenko Siepeda. Ze daar nou staan, machinaal. Het is prachtig. Een plaatsje is het. Ja, mooi. Mooi. Mooi, dankjewel. Ja, mooi. Dat is ook het eerste woord wat Feikje Toering beroept, de DAI-voorzitter. En mooi is het. Harmonie taakstelling van een optreden op nota. Dus even een applaus voor.
Nog een applaus voor het korps. Tja, en zij rint op een kruk voorbij. Anouk Smink. Dat wordt een lastige periode voor de keerster uit Makkum. Herstellen van een blessure. Minder is er net. Mooi. En dan willen we nog even in Cincy zetten. Want deze prachtige kransen die straks uitgedeeld worden. En ik daar zien de marktkant ons, zien de boarding. Er is een prachtige 50 makken van Blom. En die worden al jarenlang sponsoren door de heer Berkenpas. En makken door Bloeicentrum Burgraaf. Beide komen ze uit Bouten. Daar zou ik een heel groot applaus voor hebben. Nee. En ze krijgen beide een boek aanbieden op eigen kracht. En Wichelen zal die boeken nu delen. En Wichelen is de voorzitter van Keersvereniging Nije Krieg hier in Weidem. In dat boek op eigen kracht. Dat is een jubileumboek dat uitgebracht is. Dat gaat over 100 jaar Fraulies Keersen. En dat, dit wie het moment. De 50ste Fraulies PC. Toen moest dat boek er komen. Er binnen 600 exemplaren van maken. En meer komen er echt net. Dus wat het net keert. Ik zal dadelijk nog de tent in om zijn boek te halen. Want die heeft toch wat dus in de kast. In de boekenkast. Of in het archief van mensen die het van Keersen houden. Bij jou direct het boek even naar Marco. Hij zal hier aan zijn wel komen, denk ik. Dan zou ik graag de tour dat 24 jaar Lien deze PC won. En dat weer Afke Hielkema, Wiesje van den Berg. En daar weer Geanne ik bij. Geanne is Geanne Buma, die is hier verstoord. Ik wil dat Afke en Wiesje naar voren komen. Afke Hielkema en Wiesje van den Berg. Die binnen hier wol. Zij wonen op 24 uur verlien. De Fraulies PC. Jim heeft 24 jaar Lien. Deze PC won. Maar dan mist je het wel in. Vorig hier stier Gianne je nog. En we willen even stilstaan bij haar overlijden. Dit jaar in april is ze verstoren, nog maar 48 jaar oud. 14 te jong. En vorig jaar, zoals ik zei, nam ze de bloemen nog in ontvangst. Een groot gemis. En Afke en Wiesje krijgen haar bloemen. En zij brengen, want het is heel fijn dat de mem en Gianne haar man hier de hele dag aanwezig binnen. En Afke en Wiesje zullen haar de bloemen brengen die Gianne ooit verzinnen hier. Nou, dat is een prachtige baard. De mem en de man van Gianne Dijkstra Buma. Want daar stier ze op, doet ze trouwt weer. Dat er Dijkstra tussen kwam. Maar wij kennen haar zelfs al heel lang als die prachtige keerster uit Ex-Marra. Gianne Buma. Net een supertalent, hè. Maar trainen. Alles voor die sport oerhouden. En daarmee de hoogste ere bereiken. En ja, mij Afke Hielkema een 2-1 hit wist te vormen. Gianne wist wel dat ze heel vaak de PC winnen kon. 10 keer of nog een keer. Maar dat even niet te hollen dan. Maar Afke Hielkema, maar ze wist echt dat ze altijd naast de koningin steen zou. Want die koningsprijs wie altijd voor Afke Hielkema. Ik kan me maar één PC herinneren, ik weet het hier niet meer precies. Waarbij ik toch van, en nou zou het wel eens zo wezen kunnen dat Gianne de koningsprijs krijgt. Maar dat kregen ze net. Dat is mooi, dat is de mem van Gianne. Nee. Een knuffel van Afke Hielkema in de bosbloemen. Ja, dat zijn bijzondere momenten in de keersport. Dat moeten we constateren. En dan heb ik een verzoek aan Ipe Smink, als die hier even bij de bestuurstinten komt.
Ik weet even net welke kant dit u gaat. Want dit zijn al hier dingen die ik net in een draaiboek staan had. Dus ik moet nou maar even gokken. Of gewoon even afwassen. Ik denk dat ik het laatste doe. Dat zullen we het jaren. Arno Brok is er. De commissaris van de Kening. Waarnemend burgemeester van Ljout is er ook. Dat is toch mooi. Arno Brok, hij is overal. Hij is bij de PC, hij is bij de Freudepartij, hij is bij het Scootjesielen en hij is bij de Vrouwens PC. En dan hier de blom van Afke en van Wies. Ach, er zit Marijke Groenwoud. Ja, dan zie ik het ook. Ja, dankjewel. Het is Marijke. Marijke het vroeger keert, hè? En van Hagen en Beuk trouwens. In Hallen. Dat is beter reden. Dat is ook heel graag de betoeren, de finalisten hier op het veld gaan willen, maar de keertsopmerkers. De petoeren die de finale keersen zullen. Die komen hier dadelijk het veld op. En vanzelfs de skiertrichters. Keersenmerken erbij, skiertjochsen erbij. Jenko Siebeda, Boukje Houtsma. Die hebben de petoeren al verschijnen. Links het petoer. Annette de Haan, Gerda Lieklema aan Nijholt en Jenny Terpstra, Rjoks. Het petoer dat optimaal profiteerd had van het plak in de list. En dat zeg ik met alle respect, dit dat duidelijk bij ze. Want je mag het nog maar weer doen. Anna Enema, Iris Oosterbaan en Vira de Vries. Voor de laatste is dit de laatste PC. In verband met studieredenen. Ze gaat naar Enschede. Met ze, ik werk heel in het ziekenhuis stage rennen. Dus keert ze net meer te combineren met die functie en die afstand. Want dat is in de foto. En dit is het korps. En die is Billy. Ja, dit is een mooi plaatsje. Het was Kiertjochters en de finale petoeren van de 50ste Fralies PC. Ja, wist. Nog een keur mee. Nog een blokje rennen erbij. Die rent mij nog niet voorbij. Dat is Wessel. Wessel mag dat toch ook bij zoiets. Nou, dat denk ik wel. En daar komt het Fries volkslied. Ja, dus doen ze de finale petoeren van deze 50ste PC. Nee jongen, ik word dan in het terrortwit. Ja, zo serieus. En nou moet kijken.
Annette Haan, kon het niet slaan. Keert haar 8e Veraldi's PC. Maar Gerda Lieklemaan Nijholt, haar 4e, die had hem al een keer won. En die had de flauwe wimpelzek te pakken. En Jenny Terpstra had 10e PC alweer. Zo. Ja, Ilse. Ja, dat is een soort. Ja. Misschien wel meer dan mij. Ik heb het nooit, jongen. Ik heb daar net checken. Nee. Ik weet wel dat is net passeerd, dus terug. Wees wel. Ja, klopt. Het klassement. Nee, dat is super. Ik moet net zeggen, maar dit is Anne Enema. Die keert haar 5e PC. Ze doet dat met Iris Oosterbaan. Die het voor de 2e keer actief is op deze prachtige partij. In 4e de Vries. Hier de zonde PC. En wij binnen benijd. Want wij kunnen constateren, denk ik, dat wij nou toch maar als favoriet uitroepen het parcours van Annette Haan. Ja, zeker weten. En wij zijn benijd wat het parcours van Anne Enema nog in haar had. Want ja. dat is een beetje een vreemd. Dat is misschien wat vreemd dat ik het zo zeg. Maar ik heb het volle vaker bij maken bij Mali PC's. Dan kwam er een parcours in de finale. En die wien bleed. Maar die tweede prijs, ik maar zeggen. Ja, en dat je dan toch nog even letter denken. Klopt. Maar dus zij moesten zeker wel uit het onderste blokje waar komen. Dus eigenlijk voel ik het een verplichting van hun om in de finale te komen. Ja. En, maar ja, dat dienen ze wel toch een beetje dreven te vooral de tweede partij. Ik vond Vira wel hartstikke goed. Vira wie goed, hè? Vooral de Anna laatste wat partij. wisselend en ja, Iris eigenlijk nog net top. En bij het parcours van Annette Haan vond ik dat ze eigenlijk alle traaien wel heel erg goed keertsen. Dus die ben zeker favoriet nou. Ja. Dat liep me ook. Dit is Gerda Lieklemaan Nijholt. En ik bleef toch bij de voorspelling dat zij takom hier de nijemaat is van Louise Krol en Jeanette Winia. Ja, dat kan. Misschien maakt het ze juist nou wel een orenkeuze. Dat ze denkt van ik probeer iets maar horen. Want dat je het zien en dan zoen ik wel keer kennen maar zinnen. Dat is wekken. Wij zullen het al hier op net al te lange termijn wel te witten komen. Dus hier is de Oosterbaan. Had ik 2 broertjes, hè? Een tweeling. Ja. Die keert in de Vreudepartij. Die worden nog tipt als mogelijke outsider op de Vreudepartij van dit hier. Maar die in de eerste omloopdag. Oh ja? Ja, dat kan er net in. Nou, en broer keert stik nog hier. Ja, die keert ik nog. Ja. Maar ja, dus zul ik wel wat zenuwen mooi spelen. Want er zijn toch 4 dames in deze finale die het nog nooit woen, hè? Zeker. En ja, had je in de finale staan, dan kun je winnen. Dus nou, dat speelt het altijd wel even mooi. Ja. Wij hopen op een mooie en een mooie spannende finale. Ja. Jenny Terpstra, die zult toch wel eens om vorig hier van teken. Ja, ze zou ik direct nog tegen mij. Ik heb zo, jij maar het eerst een keer 12 worden voordat je winnen kan. En dat zou ze nog correct even tegen mij. Ik zou zeker doodwol. Ja. Ja, en daarnet is ik al vaak het Tweede Westen. Ja. Volgens mij, het Gerda, die had hem natuurlijk woen. En, Ja, die had hem woen. Een keer treden. Ja. Dus die weet wel wat winnen is. En bij de orenparturen... Daar zit nog niks. Nee, die hebben... Er staat niks. Nee, ik denk misschien wel dat die in zijn prijs. Niks. Nul. Nee. Nul zit 0. Nee. Ja. Nou ja, als je Annette Haan kiest, de Kraagse PC.
En die had hem nog nooit winnen kunnen, hè? Nee. Dus Ik heb volgens mij mijn laatste finale aan net keer. Ja, en dat ik weet net dat ze meer finales keer. Ja, ze had 2 keer in de finale. Ja, precies. Dus die weet wel wat het is. Maar ja, die wil ik wel eens winnen. We willen los, Ilse, maar de finale van de 50ste Vrouwelijks PC in die finale begint met een boeteslag van Anna Enema. Dat het net de opmaat wezen maar daar meer van dit soort opslagen. Want dan vinden wij er niks aan. Maar dat zullen een beetje te afvallen, denk ik. Dat denk ik wel. Allee, kom op. Gerda Lieklema in Nederland. Ah, shit, believe Chase. Ja, ze ging 4. Echt ontzettend volle focus bij Gerda. Ja, die wil hem winnen hier. Ja. Ja, ik die toch als ik Anna wie als plan gewoon Jenny op de zieking. Ja. Omdat Gerda gewoon de hele dag heel goed zit te keersen. Ja, ze gooien weer naar achteren, maar ze gooien hem ook boeten. Ja, dit is wat een raar begin voor het patroon van ja. Jenny Terpstra. En dat bleef de keertje van oor. Eventjes. Ja, ik denk toch dat je daar wezen moet had je opslaand in het perk van Jenny en Gerda. En dan retourneert Iris, ik voor het eerst goed op de boven waarom. Ja. Annette Haan. In het eerste pas kindersize en liet ze kiets verdienen niet. Dan kun je wat risico nemen. Ja, die kindersize hebben. We zullen het zien. Brengt hem achterin bij Iris. Dit boven. En die zei het. Weg is die. Hoppa, zwart waar. Mooi werk, Annette Haan. Die is goed op, maar mooi uit. Keurig. Ja, die slaat de hele dag heel goed op. Ja, die slaat echt heel, dus is heel stevig, heel vers in haar opslag. Ik ben benieuwd dat ze dat de hele finale volhouden in. Anne Enema. Voorin is best op, ja. Oeh, dat doet ze toch. Ja, net ik heb bijna jammer, maar dat het goed. Ze scoort hem mooi. Dat is. Nou ja, dit is een goede bal die ze opslaat. Ja, dit is wat ze dwam had. Ja, absoluut. Zij mat op voorin keert ze. Dat kind, dat mat gewoon. En toch verwerkt Gerda hem nog heel knap. Ja. Bij de Weest, heel simpel zijn, lijkt net bij deze mevrouw. Nee, zeker net. Absoluut net. Achteruit. Ja. Nou, dat doet ze goed. Ja, dat is een mooie start van het duur van Annette. Heel goed. En dan zien we nou al een oren die dan vorig hier. Ja, absoluut. Ja, dat mag ik net aan kleven natuurlijk. Want nee, natuurlijk dat is net goed. Maar ja. Dat zullen ze zelf nooit zo veel.
Nou, dat is een hele dikke keert. Met Iris nog alle moeite hier om hem Ja, ze zitten wat erop. stil te lezen, ja. Vira de Vries. Als je met die de bal heen, ik word ja, ik naar voren te halen. Ik naar Jenny. Ja, weg is hij. Hier is die even een paar stappen naar voren. En als ze dat net doen hier, dan hier ze misschien nog wel keren Ja, kunnen. hier is misschien herkennen, ja. En op zich wie die best opslaan en wie plat genoeg. Ja, zeker. En zeker. die zet een Nou, stap. ze doet dat goed. Nou ja, hier wel heeg hoor. Hier wel hichter. Skinner 12. En 4 weer een opslag. Achterin. Nou, die is prima. Waarom? Van Ja. hier is keurig. Je stapt zien en helpt ze uit. Ja. Beter dan in de partijen voor. Ja, dat doet ze goed. Annette. Ja, hier ploft ik wat tussenin, hè? Ja, hij is goed op. Ja. Ja, En pakt ze mooi fjouwer. keurig. Jenny Terpstra uit Mantgem. Toch maar mooi 2 hier achter elkaar in de finale, hè? Ja. Zal ik hier direct naar zien? Nou ja, ik zou hem haar ik van harte gunnen. Heeg naar Iris. Ja, laat Toch hem die goed Iris. wel. Ja, die laat hem keurig doen. Keurig. Is hij eigenlijk ik net diep genoeg in? Nee, ik kan niet stappen, hè? Ja. Nou, dan moet je net weer. Even drinken. Ja, die ploft eruit. Ja, toch weer een saai, jongens. Dit gaat nou toch wel weer. Nee, fjouwklik. Oh, sorry. Gewoon is fout. Ja, ik heb het. Sorry. Ze matten bijbluwen, moet ik maar zeggen. Dat is van essentieel belang. Ja, want als het het Ja, als het 0 achter komt, zo dan heeft het. een gat jouwt, dan rennen ze snel uit. Ja, precies. Nou. Die komt er net. Nou, dat denk ik kwek net, hè? Nee, hij is er. Dat denk ik goed, jongen. Nou, fjouwelijk, ja. Ja, dat wordt wel keert. En weet wel, Keerts. Keerts is net heel grut. En Jenny Terpstra aan de opslag. Voorin bij Vira. Ja, en dan moet Vieren toch een soort verdwan. Want die had ik clever wat een snellere bal. Ja, maar hier moest ze echt Ja, winnen, hè? en die van Jenny die vallen gewoon van die del. Dus dan maak je alles zelf dwan. Ja, ploft. Hij ploft. Ja. Ja, dat Zit is weinig gang in. alle gangen eruit, hè? Ja, ja maar daarom bent nog wel rotbal. Nou, Etienne, wat dit op Smit.
keertsen. De eerste wordt verdienen terug aan de Enema. En die valt te plak. Is echt krek voorbij. Ja. Ja, en het geluk zit dan even mooi. Ja, dat zit dan wel, dit zit echt even mooi. Want hij ploft krek naar binnen. Zoals jou. Dat is hetzelfde om. Ja, en Gerda had haar gewoon haar scherp. Het had heel scherp, ja, maar had ik wel. Ja, ze rekkert hem super slecht. Zo totaal net, hè? Nee. En dan ploft het tek. Ja, dan ploft het tek krijgt voor de Lienedel. Zoals jouwer. Terwijl de keertjes ietsje grutter. Vierde de Vries aan de opslag. En die gaat boven en dan is het God's line. En dan ben ik benieuwd dat het bestuur van Anna hier nog van weer waarom het. Nou. Dat zou je krijgt. Dan is het 3 keertjes in dit parcours. Skierspul. Anna Enema. Weer hier boven. Ze is echt goed, hè? Ja, ze viel wel even onacuut. Maar als je voorstelt, dan viel je dat wat minder, denk ik. Ja, ik denk ook dat er net zo vol gebeurt. Ja, heel zo. En zo is er alweer een skinner 2 om de Telegraaf. Ik in dit eerst. Anna Enema dus opnieuw. Om de opslag. Voor. Ja, voor. Want ja, je proberen wat. Ja, zeker. Nee, maar Ja, dat is zeker, het is zeker net een verkeerd idee. Nee. Maar ja, 4 meter voor is wordt er 4. Nu maar ze weer. Anna Enema. Die bal gaat Die is kweer, denk ik. Ja. Ja, die is kweer. Ja, die plofte krijgt aan de verkeerde kant. Als het nou echt nuttig keert was, dan hier is nou gewoon een goede keertslijn. Ja. Heeft jou 0 voor. En een goede keert en hier is het eerste haast binnen gewoon bewijs van. Maar ja, net alles lukt. En dan mooi ze weer. Die is Ja, voor, die is volgens mij. voor. Ja. Ja, dan is er weer de size. Ja, zo kent ik. Ja, het treisje in de eerste weer, dan begin ik toch te vermoeden dat we een eenzijdige finale in de meer te gaan. Hè? Ja. Ja, dat is goed keert. Het is iets minder goed keert. Ja. En maar weer aan. En wij voor. Weer voor. 3-0. Ja, draaibal voor dit eerst. Ja. Dat mag eigenlijk Nee, niet dat mag gebeuren. net, hè? Nee. Dus neemt 4 dat nou even oer. Ja, en dat is toch zonde, want ik vind Anna Enema een hele goede opslagen. Ja, Super volle gang erin. Ja. En, zeker heel volle potentie. Alleen dit gebeurt kijk wat te vaak. Nou, vierde dan maar. Zie je dat hij wat brekken kan? En weer voor. Hek voor. Ja. Nou ja, dat dwingt het perk Gerda Zeker. Jenny ik wel aan. Want die slaan een soort voor. Dus denken zij, ja, wij mat wat. En dat is plat op het chin. Ja, dat maakt wel een paar meter verder. Ja, maar het idee erachter is oké, dat klopt. Ja, Het, want als je ze wat beginnen te tillen voor Jenny en voor Gerda achterin. Ja, die ben aardig op slag. Dus
Dat is mooi werk. Die komt er wel in. Die komt er wel mooi tussenin. Een goeie keertje. Ja. Ja, daar ben je tevreden mee, denk ik. Ja. Voorsprong in het eerst, prima keertje. Niks mis mee. Anne Hennema, ja, dan moest toch weer Anne. En net oors. Voorin bij Jenny. Ja, en als je Jenny dit is het in de oer zetten, ja, dan wordt het druk om op te slaan steeds heger. Hè? Ja. En hij is goed uit. Skinnenvrij is een skinnenvjouwer. Alweer in het voordeel van het Tour Annette Haan. En ja, deze Anne Hennema, die moet de kaas in te vinden om beperkt te breken, maar die vindt ze net. Nee, ze gooit hem nou ik heel raar op. Ja. En alweer een skinner size. Ja, maat even een stap hebben om naar de basis. En, Annette Haan voor de verdediging van die middelgrote keerts. Op treis kennen eerst en kennen size. Je kunt er van alles mooi weg hier, want er is romte. Voorin bij Vira de Vries. nou, die is prima voorbij. Ja, die is keurig. Maar ja, ze hebben wel even speling, dus Ja. ga net zo denken, dan pak deze. Marit en ik, we zien haar in de auto uit het keertsen waar we waarom dit hier hebben. We keertsen haar afdeling van Ljout. Ja. En toen zei ze, ja, nou ja, ik snap wel dat Jim zijn betiert ophouden binnen, want Jim hier alles al woon. Maar ze zei, ja, ik heb eigenlijk nog nooit wat woon. Ze zei, ik ga er nooit een NK wonen, ik ga er nooit een PC wonen, nooit jong van, maar op mij is helemaal niks. Nee. Dus ze zei, dat is toch altijd nog meer motivatie om terug te gaan. Ja. Nou, ik zei, we hopen van harte dat het lukt. Toen winnen we inmiddels al 12 op het NK. Weg in hoofdprijs. Weg in hoofdprijs. Nee. Nee. Dus het zo'n verhaal wel echt super mooi. Ja, het is heel geweldig weer. Het is wel echt prachtig weer. Maar ze maakt het nou toch zo als fjouwer. Ja. Wil ze? Nou, nog geen paniek. Nee. Die is Best beter. op. Ja, best. Ja. Ja, ze heeft een hele bijzondere opslag. Ja, de dit techniek is heel bijzonder. Hele bijzondere opslagtechniek. Ja, die is... Dat maakt het haar heel onvoorspelbaar als opslager. Als ik zien hoe haar in het perk staan moest, zou ik echt geen idee hebben wat ze doet en hoe ze doet. Want Nee. ik is het net zien onder haar Nee. oren, is het net onder haar opgooien, is het ja, eigenlijk pas wat hij komt. Dus om daar op het leer te staan is lastig. Manon Scheefstra is meervoudig PC-winnaar. En die is de coach van dit parcours. En die had enig werk te verrichten. Dit we terop houden. Ja, ze wil denken, Geen is vrij uitkeerd en stap een beetje uit die onzekere rol bij. En dan ontsluiten dit eerst. Ja, dat is essentieel, ja. Vira. En die is heel best op. Ja, die is heel best op. Die is heel best op. Die heeft ze toch te pakken de raak in. Nou, hebben we toch zoals gelijk. Ja. En perspectief op een eerst. En ja, dan kan er ook weer wat gebeuren. Hè, dat Ja, nee, zeker. Maar dus het is heel wel, goed op, ja. Het is dit eerste, of het is nou ja, bijna gebeurd, Ja. Sonja Sezen. Vira zult het gaan realiseren. Nou, even de hallen even koel houden. Nou, ben ik benieuwd wat ze doet, want ik zie Gerda die zit nou een stuk dieper. Ja, die heeft er net 2 keer verkocht. Nee. Dus ik verwacht hem tussen in zijn bal. 4 een beetje in. Ik get voorin en dan komt ja, een keer iets. Ja. Oh. Ja.
Nou, nog steeds kans. Bij de bal, ja. Ja. Daar mag ik even goed omwerken. Shit, daar komt die keer te lezen. 2 meter achter de middellinie. Daar wordt even bepraat hoe het niet weer had. Maar het is eerst Annette de Haan. Ja, mooie keert. Bijna bij de opslag. Ben benijd. Die is prima op. Hij is prima op, maar hij is ook prima uit. Maar net 4 nog. Oh, rotstuit. Ja, het hem. Zo. En dan steer je toch bijna 4-0 voor. 3-0, maar pak je het eerst net. Ja, dat doet ze heel goed. Daar is ze heel goed bij. Want hij... De eerste led moet hem eigenlijk in één keer pakken. En Ja. anders zit goed te plak. Ja, Simpel is het. Nou, het is toch 3-1. We zien wat dit docht, mooie mens. Ja. Mooie Een keertster. beetje positiviteit, Jan, inderdaad. Ja. Achterin op Iris. Ja, en dan net bloot gewoon goed opslaan. Ja, ik vind Hier het de zo eerste goed op. voor wat fouten, maar goed, dat mag ik wel eens. Kies je in, degelijk keert zo'n opslag en je punt pakken in het perk. Brengt je aardig bier. Ja, zeker. Het is toch, hoe dan ik, laat de minste flaters maken. Die is meestal wel onderwinnende hand. Er worden net eens een volle opslag flaters maken trouwens, vind ik. Ja, dat is best nog wel goed. Nou, we hebben nog aardig wat ballen voor, jongen. Ja, die weer net goed. Maar ik bedoel, hoe de hele Achteruit. duimpjes Hoe de hele duimpjes volgens mij zeker. enorm Dat taal. is bij dameskiers eigenlijk nooit zo, hè? Ja, dat komt net mee gedaan, hè. Jenny. Even een bal achterin. Ja. Oh, ja, prima. Ja, inderdaad prima. Ja, hier is je gewoon een betere keert van slaan. keert Of een wel eens, hè? betere tilt in slaan. Ja. Want deze krijg je gewoon weer om. Ja, serieus. Het is twakkelijk. En jij niet mooi weer opslaan. Nou, ik dacht even, hij kinderen naast vallen. Maar ze slaagt. Dus Ja. we zullen het nooit weten. 3-1, twakkelijk. En twakkeertsen. Die net al Nee, te het was grut. mooie keertjes. Een mooie kansen voor het uur van Annette. Ja. Alleen maar voor de eerste. Voorin. Ja, hij bent er mooi. Ja, die werd bekwaam voortikt. Ja. Jenny is echt in de dooi gegroeid. Ja. Eerst en tweede omloop wiet net zo spectaculair. En ja, de hele finale en finale slaat ze echt prima van haar af. Ja. En dan is er in dit eerst weer een voorsprong. 4-2 is het. Ja, terwijl ik keertjes eigenlijk van hetzelfde kaliber. Dus op een kans voor het perk. Ja, Ja, dankjewel hoor. Ja. Als ze erin stappen kunnen, dan ben je vaak Een erop. beetje weg. Ja. Ja, ik kan
is Prachtig. echt instappen. Ja. Dat is Super mooi. heel mooi. Anne Hennema. Zo is het waar achter alweer in dit eerste. Draai om hier. Voorin bij Jenny. Ja, die scoort hem aardig in de hoeken. Ja, die kwam hut on en 4 keer hem prima. Ja. Meter 4 achter de middellijnen. Goeie keertje, hè? Vira voorin, in Iris achterin. En onder de opslag, Annette de Haan. Die is wel heel mooi, Annette. Nou, ja, ze gooit hem heel pad op. En ja, dat heeft ze vaak en ze geniest dan ook goed. En dan heeft ze vaak, soms liet ze hem vallen en nou besluit ze, oh, ik sla hem toch. Ja, het pakt goed uit. En fjouwerien. Ja. Eigenlijk ik weer in een omshow, fjouwerien, hè? Ja. Dan kom je er echt net bij. Fjouwerien. Annette Haan onderwijs naar haar eerste oerwinning op de Fraulis PC. Ja, zo heel bijzonder wezen. Zit wel. Ja, best op. Ja, heel goed op. Ja, ze had zelf ook wel een beetje in de gaten dat het gewoon lekker rint. Ja, het keert bij Fleur en Vaasje. Ja, hè? het is heel ontspannend. Ze knieën. De lach is op het gezicht. Ja, en dat is mooi. dan is Gerda degene die het nog heel gefocust bij elkaar had. Maar ik zie Jenny en Annette, ja, een soort lachen. Het betekent ik wel een beetje de ontspanning. Ja. Daar komt ze weer. Ja, dat is ja. Vierige reg gewoon. Vierige reg. Ja. Ja, die zijn voor mij zit hier eens. Ja. Ja, ze rikt. Skinnen fjouwer alweer. Ja, het gaat hut. Ja. Iedereen hoopt altijd op een spannende finale. Ja, dat kan is ik me als ik, neutrale toeschouwer ik wel voorstellen. Maar ja, ik ken er zeker wel van genieten dat het gewoon heel goed keert. Ja, gek. En dat zij doch dat voortreffelijk aan het zelf. Ah, echt. Oh. Zijn kids denk ik, nou ja, de dag van haar leven. Ja. Ja. Dat scheelt zelf ook wel. Ja, dan wilt er weer haast niks van hoer, hè? Nee, lekker. 2 punten of 2 zitballen en een keertje van een traai zo mee. is Nou, het. dat is echt Ja. een perfecte score in de eerste. Varen opslagen. Iris. Ja, dat is een goede keertje. Nou, hier is die lietse keertje. Die moet Anne Hennema verdeken niet. Het is een opjefte.
Maar we zullen het zien. Kun je. Ja. Ja. Is toch Ja. prachtig. Ja. Ja, die wilde ik hebben, die bal. Kijk, ja, het is toch heerlijk. Ja, en dan is er weer 6-0. Zo is het. Oh. Eerder hoe ze wiet en Ja. even een alles of niets. Ja. Zo is het wel. Kind wat leien, hè? Jawel. Daarom te genoeg. Vieren. Even op safe. Ja, keerslezen. Nou, ik bedoel vooral hier is dit de bal keert. Oh ja. Annette Haan, die mag hem verdedigen niet. Op 4 omheen is 6-2 voor. Wat een heerlijk gevoel moet dat, Jan. Achterin met 4. Die keert boven. Die keert Ja. boven. Ja, die verdwijnt. Ja, die verdwijnt. Deze wie ik, hier weer weinig risico in de bal. En ik snap het op zich wel, want het is een grote keer. Zoals daarvoor. Ik denk, nou ja, die pak ik zo wel even. Maar er mag wel iets meer Ja, er give in. mag wat meer give in, ja. Het is 6-4. Het eerste is nog net verkeerd. Ja, net een Haan. Mooi weer opslaan. Voorin. Zo, ja. Ja, dit zit meer in, hè? Ja. Daar zit meer in. Er ging misschien ook wel wat meer in zitten in het retourneren. Ja. Nou, ik denk dat er net meer bal mist. Het in tussenspel dan dat ze wolrekken het in haar leven. Dus dit is echt al heel wat. Ja, dat is bing en grap, maar het is gewoon een feit. Ja, oké. Ja. Nou, Vira. Ja, druk zit er wel op. De druk zit er volop. We zullen het zien. Ja, hij is prima op. Hij is wel goed op, hè? Ja, hij valt, kijk hoe Jenny hier. Ja, heel goed op. En Gerda maakt echt 4 rennen moet wel om 4 komen. bij die bal te komen. Ja. En dan is het te let. Het is Zuidelijk. Ja. Toch? Dat hier ik eerlijk zijn even net verwachten, maar dit doen ze goed. Nee, met de eerste voor wat ik op Zuidelijk pakken stonden ze ik zo eens 0 achter. Dus ja. Nou, let maar weer zien. Vira de Vries. Op Zuidelijk. Achterin. Nee, die gaat weer. Ja, 4-2. Te wild. Vissen te wild. En dan is het te let, maar haar hoorn. En dan gaat ik weer. Nou, we krijgen toch nog misschien een beetje een finale. Ah ja. Dit is zeggen we direct net omkomen. In de ring van dit eerste, hè? Nee. Het is 4-12. Ja, dit valt het perken, Jenny Gerda wel om te rekken. Ja, absoluut. En 4 maar weer opslaan.
ja. Ja, Vira is echt een keertje die het beter wordt dat zijn soort dood. Die moet vrotten, hè? Die moet Ja. aan, die moet bezig wezen. Ja, die is het best dat ze voor best op en in het perk zit. Dus Nou, dat is weer goed op, ja. Is mooi weer. Skin het 2 voor, 4 om het 2 achter. Vira de Vries. is best op. Hij werkt goed op. Goed uit van je. Ja, even Hansje er zin om Ja. Even van de bal aan Helly. Keerslezen, prima. En dan wat aan weer. Ja, die komt met 4,5. Ja. Kom op, Anna. Even scherp werden nou, hè. Nou moet je er even wezen. Ja. Ja, wist hij hoeft net per se op die tien, maar ik knibbelhicht is ik goed. Ja, zeker. Een stapje heger. Als hij maar net op hicht is, Nee. dan is hij weg. Maar Ja. nou ja, goed, je hebt nog het ontouwtje, dat weet ik even wel. Nee, zeker net. En het is moeilijk, maar goed. Nou, dan komt ze weg. Ach, hier is ja. Ja, dat is ik net de eerste die ze daar misdoet. Dus ja, en nou in dit eerste is dat wel cruciaal. Ja, dit is cruciaal. Want Gert werkt hem wel goed, maar net per se heel bijzonder. En dat is voor Anna eigenlijk lullig, want die denkt, ik heb hem eindelijk, sla ik hem weer eens in het perk en dan mist mijn maat hem. Ja. Het neemt net door dat ze weer mat. Ja. Anna en Emma. Ja, dat is ja. het. Ja, die is juist een mooie. Ja, ik vergeef op opnemen dat hij dan wel niet vertrekt wel. Ja, maar ja, het eerste is nog net binnen. De keertje is net heel gereurd. Nee, dat is weer. Met de Haan. Van de verdediging van deze keers. Wel een keers mijn perspectief voor het perk, dus we zullen het zien. Oh, die komt Ja, best op je. Best op, want hij drukt aardig terug. Goed uit. En dan mag... Nou, de stuit nog. Nog hier. En nog een stuit. Ja, die pakt hij goed. Ja. Ja, keurig. Vira. Kraaien eigenlijk hele goede bal. Zo'n Vira die hem goed uitslaat. Gerda die hem ik prima weer ombrengt. En ja, maar dan zit er toch een lekkere stuit van Vira aan. En 6-4. Ja. Fjouwer om het was 5 fjouwer. Het libbert nog in dit eerst. Ja, Patoer de Haan heeft wel moeite om een eerste op 6, 12, 6 en goed te maken. De verzilvering, ja. Ze denken leuk voor het publiek. Dan maakt het nou even spannend. Ik weet niet dat ze dat denken, maar ze doen het al. Annette Haan, mooi weer opstaan. En een zitbal. Dat is een zitbal, ja, dat doet ze goed. Dat is maar even. Ja. Nou, dan is het toch 5-2, Ilse. Ja. Dan vind ik, het gaat wel heel groot worden. Ja. Ja, je zit ook wel een beetje aan de kapjes van Anna Happetoer. Ja, ze komen er net bij, hè? Nee, dat is, nee, het is toch een best, hè? Maar ja. Ik zeg net de wil om of het loon erin. Nee. Ja, dat best op. Ja, weer ja, goed op. ze is los.
Kine 12 weer. Annette Haan domineert het spul in deze fase. Ja. Ja, absoluut op dit moment de sterke dame in het partuur. Ja. Maakt het gewoon eigenlijk geen fout. De komt ze weer. Voorin op 4. Ja, die kon de reis allemaal uitzien. Ja. Ja, we toch een soort bal op die bovenmist. Ja. Toch meerdere bovenspelers. Ja. Ik leef maar het Zijnstra boven. Die miste er nooit. Die miste nooit. Nee, dat is weer. Net maar weer nog een keer. Zien wat ze nou doet. Die gaat wel boven. Die gaat er wel doorheen, joh. Maar wel prima opzien, hè? Ja, wij hebben het Die verkeerd. doet er heel goed in. Ja. 4-12. Ja, en als hem dan keerst er boven, dan is het 2-0 voor. Ja, hij is gewoon keerst er boven. Maar nu is het 4-12 achter in het eerst. Ja. Het verschil. Hier is Oosterbaan. En dit is Annette de Haan. Je hebt iets van zijn tanden. Nou iets oud. Mooi heropslag. Oeh, die is net goed genoeg. Nee. Nou ja. Ja, nou ja, zeker. Dan weet je toch in de tegenstander goed of lekker weer rondkomen. Ja, dat is eigenlijk... Dat zullen ze net willen, maar Nee. het gebeurt toch. Het is wat er gebeurt. Nou, Sjen. Of dit ik wat docht, maar de opslager. Drie keertjes. Ja. En prima opstaan. Ja, ik draaide wat voor het lief los, Ja. hè? Nou, Vira. Onder de nobele taak om deze keertjes te verzilveren. Ja, dan is het 4 straaien. Ja. Kansjes. Die houdt dan toch weer een hele orenonblik, hè? Ja. En die is weer best op. Achteruit, ja. Knap uitslaan. Knap uit hier. Oeh, ja, Annette. Nee, hij is voorbij. Het was de stuit van hier. Dus. Ja. Ah. Dat is tijd. Oeh. Goh. Ja, zoals krijg ik altijd meer bal mist dan rekken. Maar ja, toch weer er goed bij. Ja. Maar toch even zien hoe het Iris dit doet. Ah, die denkt, ik lees hem lekker even in dat hoekje. En dan net komt er niet in de wierzal, ja. Ja. Nee, dat is heel attent keers van Annette Haan, ja. Zo is Fjouwer. In 4 weer een opslag. Best op. Voorin. En best uit. Ja, super knap. Die is wel echt heerlijk rekken. Goeiedag. Ja, Lekker, lekker Jenny. skeppen even. Hè. Waf. Ja, dan sta je toch in eens op matchpoint. Ja.
Even lekker skeppen, ja. Maar even zien, die is echt wel... Woesh. Ja, best goed. Heerlijk, jongen. Nou, Zij gelijk, 4 met 12, zij gelijk. En nou maar 4. In elk geval net een flatermaatje, want dan is die in. Maar dit wordt een probleem, denk ik. ja, het zoek in hem. Nou, we gaan het zien. 4 de Vries. Hij zit wel, hij is best op. Nou, Nou, best uit. ja, Dit is dit is keurig hè, van 4 de Vries. Ja. Die de kopper heel goed bijhoudt. Het gatje vindt. Het paard weer te vinden van de bal dat net een mees is. En zij pakt 4, dus een prachtige retourslag. Ja, toch. ja, een heel een mooie eerst. Maar ja, Een stond ik prachtige zo eens eerst. wat voor. Dus dit moest ik wel. Ja, het moest wel gebeuren. Maar ja, op het moment suprême dat ze dit dan toch echt heel goed. 4 met 3 is het. Er is nog net niet in. Nou ja, nou hebben we wel weer een wedstrijd. Want Annette, Jenny en Gerda vielen ik wel van... ja, we gingen de kroons haast om. Ja. En dan ben we toch weer 4 punten verwijderd. En dat kan een heel aanwijzen. En wat doet het met deze keertster, 4 de Vries? Dit is een euforisch moment natuurlijk. Dat kun je ook weer ergens bovenuit tillen. Die heb achterin op Gerda. Ja, dat zei wel. Wacht even. Ja. Kom op. Ja, ik ben er nog. Hallo. Hij wie op zich prima op. Ja, hij wil wel goed opstaan. Want ze kan net instappen. Hè? Nee, Dat klopt. dit stand. Hè? Ja. Des te knapper misschien wel. Ja, echt prachtige boppenslag, man. Schitterend. Vier maar weer. Ben je achter? Weer op, ja, dan dit kan wel je instappen. Ja, die gaat er wel goed in. Ja. En ook is er wel stappen. Nou ja, ik heb lekker 4 in dezelfde hoek. Dus. Ja. Ja. Ja, deze kind is echt mooi lekker op instappen, ja. Maar niet de min. Daar zie je hem bleef mooi. Ja. Nou, zo wat wel. 4 voorin bij Jenny. Ja, deze is Point. goed. Next point. Zo. Slaan we het laatst eerst boven. Ja, knap. Hielse. Daar ging kent het wel alles van, hè? Ja. Ja. Nou ja. Ja, stond ik bij de center denk ik, ja. Ja, wat maak Ja, je? wat mat ik? Ja, Ja. wie ik op zich prima opslaan. Ja. Ja, 4 met 3 is kindersize. Nou wordt het wel een groot probleem voor Ja, dit betoer. zeker. Een groot probleem. De rood hier boven het keertveld van Weiden. 4 de Vries. Weet wat het probleem is, maar is er nog een oplossing? Is er nog een escape mogelijk? We zullen het zien. Bal komt achterin bij Ja, je hebt Gerda het. Liekleman. Hij haalt en die knalt hem erboven. Ze slaan het les eerst boven. Jongens. Ja, Dit is mooi, toch hè? altijd wel prachtig om te zien. En wat een vreugde. Er is eindelijk die overwinning van Annette Haan op haar 8e Fraulies PC. Pakt ze de prijs. Jenny Terpstra is eindelijk echt nummer 1. En dat viel natuurlijk... Ja, dat viel maar uitstekende sjuk naar de trend bij Gerda Liekleman. Hij had ze gier, maar die enorme blessure, ja, roes een enorme efterstaan op. Maar wat had ze haar op een prachtige manier weer omknokt. En wat had ze hier prachtig keersen en wat is die vreugde dan terecht. En wat binnen die trend nekterjochten. Prachtig mooi om te zien. De overwinning is daar voor Gerda Liekleman en Nijholt en Annette Haan. En ik denk dat Annette Haan in de handen rint van Helco Broersma. Ja, Ali mooi alleen optilt worden. Die medekeersters die willen daar wel even knuffelen. Maar wij willen wel even een paar vragen stellen. Annette, 2 keer de finale van Len. En deze finale, nou die pakste. Ja, eindelijk. En ja, we zien er gewoon die trenomloop. Kwamen er gewoon zo lekker in.
Ja, ik zal lekker gevonden in de finale, maar dan mag het nog wel even. En ja, het was toch best wel spannend. Maar ja, bij hem eindelijk. De eerste is, dat is formidabel. Voor jou op opslaan. Ja, dat wat die perkmaten dan van. Ja, het perk weer echt de finale sowieso formidabel. Ik vond dat ik in de hele finale hier ik echt wel mijn betere pot zie. Mijn opslag wie nou oké, maar het perk weer echt, ja. Gewin voor, zo goed. Dat weer net te brekken, hè? Nee, echt Farin achterin. Ze sloegen bijna alles voor, dus dat is... Ik ga hem de hele dag in het regen, want op de tweede list liet je mee in de schienstander weer rondkomen. Ja, klopt. Ik weet dan soms ik als aan Patsy, mat je er misschien wel bij. Hè. Maar ja, we kwamen samen eigenlijk 4 in vaar. En toen toch wat foutjes, het haperde wat. En toen kwamen ze samen weer bij. Dus toen dacht ik, het scheelt al net. Maar goed, we hebben het gelukkig opgepakt. Hij is binnen. Ik ga naar Jenny Terpstra. Jenny, wat wien je hem... daar hulde hem, maar ik plof er eerst even tussen. Jenny, vorig jaar de bonuswedstrijd van Mantrum. Maar dit is weer een stukje heger, denk ik, hè? Dit veld krijgt ze lekker al eigenlijk. Elke partij die je wint is mooi, maar deze is wel heerlijk. Ja. Formidabel. Werk je meer er net onder te krijgen. Nee, daar hebben we aardig wat futsal aan joet. En net ook zei ik fout maatje. En nou ja, ik voel het gelukkig goed kan. En ja, in de Henjem heb ik stiepen van een goede verbergd opslager, hè? Zeker weten. Je hebt formidabel opslaan joet. Dus nou, gaat iedereen het zijn niveau halen en dan weet Die hele finale is in het betoer van Larissa Smink. Ja, dat is ik een demonstratie in feite. Ja, het begon goed en dat zetten we terug. En ja, bij hun weer de put wel wat uithieken. Nee, dus... Ja, maar... Is die weer eigenlijk... ja, dat is dan een partij dat is een beetje weer omvalt. Zo'n partij heeft er tussen. Vaak is het een partij dat je... gelukkig konden we dat nog opredden. Maar nou ja, dat hebben we gelukkig... ja, krijgt helle. Zodat je in de finale binnenstapt en je meer net bang voor hand, denk ik, hè? Nou, je weet dat je scherm met te beginnen en dat is het hele werk en dat dienen we. Dus dat helpt een heel soort. Nou ja, hoe moet dit vierd worden? Dit wordt zeker vierd. Oké, dan gaan we nog even naar Gerde Liekelma aan Nijholt. Die maakt nog even ziekje, want die heeft de PC al een keer won. Maar even zijn wedstrijd. Want zij is de lidste, maar ik zag haar hier al staan. Ze wordt toch Louise Krol, die op eerste list sneuvelen en die wit is wat het win is van de PC. En ze heeft hem een keer maar Louise Krol won. Gerde. Ja, de tweede overwinning. Hè. Er was even Lokwenske toch Louise Krol. Die heeft hem een keer maar won. Maar wat sloeg ook best van die jaar in de finale? Het ging wel lekker, alleen op Zuid gelijk. Hier komt een pak in en dat ducht net, dus dat is wel jammer. Maar nou ja, we hebben het mooi in principe duidelijk verzwoen. Dus, ja, de hele dag eigenlijk, hè. Alleen nog in de tweede omloop een beetje meer omval. Ja, je weet dat je een dip krijgt zo'n dag, dat jij er eigenlijk nog een beetje bij. En natuurlijk kniep je hem dan wel even, maar dan ben je blij dat je hem alsnog pakt. Ja, je moest hem het nou ook wel aanmaken, want ze kropen toch een beetje dichterbij, hè? Ja, dat viel je ik. Maar gelukkig, nou in de finale, daar steeds les, eerst in het perk. En dan denk je, ja, nou ja, dat het een beetje rint dan met goed komen. Ja, want ook is makkelijk de boppen vinden en trouwens, die Jenny ik, hè? Jenny ik stond fantastisch voor in nu. Dus ik denk dat wij een heel sterk perk winnen. Je bent helemaal compleet, want net die in die hele finale hartstikke goed werk. Ja, die had ik de hele dag echt fantastisch opstaan. Dus alle traaien winnen we goed en dat moesten we winnen. Je kan gewoon zeggen, je bent het terug te winnen als het waar vrije formatiepartij wonnen. Maar dit is het, ja, de kers op de taart. Dit is het belangrijkste. Het is fantastisch om deze te winnen. Vergeleken met 2024, is groeit. Moest hem ik. Ja, klopt. Maar er is natuurlijk heel wat gebeurd in de tussentijd. Dus dan viel deze extra lekker. Ja, want nooit zo'n blessure leed is dit heel mooi. Ja, dit is echt de beste manier om thuis te doen. Nou, Lokwensk. Dankjewel. Je zal even op zich naar een verliezer. Dan mag ik even toch een menige. Die zit vaak aan de andere kant. Want mensen zien het eerst altijd even de winners op. En dan maar we naar de verliezers. Die staan ja, een eindje verder. Daar staan ze. Dus natuurlijk, ik Lokwensk ziet in een blokje dat je eigenlijk de finale wel hellen moest. Maar ja, je wilde die finale eigenlijk wel een beetje goed afsluiten. En ik zag daar dat Iris Oosterbaan als eerste Lokwenske wordt. Nou ja, die wordt nou even interviewd. Dan moet ik dan maar even naar die jongen die het aan de Enema. Ja, koest het net brekken in de finale, helemaal niet opslag. Nee, het ziet er echt net in. En ze weer zo scherp in het perk. Hoekzik bracht, alles. Wist het niet meer blijft? Nee, ik hier niet meer. En je weet het dan ik net. En nou ja, Vira pakt het heel goed op, dus dat weer heel fijn. Dan moet ik even... Oh, hier is Jorrit. Ja, maar Jorrit, ik sta hier bij iemand diegene die het... oh, daar heeft het meer triet. Maar steen mooi komen, Anne. Anne, even verder de triet houdt op.
Ik wie al begonnen, hinderde ik niks. Ja, dan ik ben je beeld ook. Nou, je bleef er gewoon bij. De kost het net brek in de finale. Nee, dat ziet er Joert net in. Nee, heel zonde. Dat wist ik onzeker, hè? Ja, ergens wel denk ik. Onbewust wel. Je wil het gewoon heel graag. Nou, mijn opgooi wie in één keer fut. Nou, dat heb ik nog nooit gehad. Dus ergens wel, ja. Ik geldt naar een Vira. Ja, die is toen geweldig te keertsen. En het is haar allerlaatste keer. Dus dit maar schön. Ja, mooi dat ze nog een prijs mooi pakt, hè? Ja, zeker. Ja, allereerste prijs op de PC. Dus dat is hartstikke leuk. AVM zei ze, je ziet het in het blokje. Je moest in de finale eigenlijk hellen. Dus je hebt nou eigenlijk in feite optimaal presteren. Ja. Maar we hebben vaak eens in hun kist en dan win je wel. Dus je weet ik dat het kan. Maar ja, toen makken hun krijgt wat meer fouten en wij winnen gewoon heel goed. En nou ja, dit is het voor Joert. Het ziet er echt niet in. Nee, het ziet er net in, nee. Ik zal even nog in Maarten, maar die werden bij de wedstrijd even interviewd. De Ian terugzilt en door maar ja, dat weet ik eigenlijk net van terug wie. Maar ik maak ze dan maar een punt erachter. Ik wil eigenlijk nog wel even Vira de Vries hebben, want ja, het is haar laatste PC. Het is haar zonde PC. Ze had nog net een keer die PC en prijs won en ze pakt nu de tweede prijs. Dus dat is wel een hele mooie prestatie. Ze hebben trouwens interviewt zich toch een oud keertser. Dat is dan Aukje van Kuken. Die had hem ook al een paar keer won. Nou, Iris dan maar even. Iris, ja. Het zit er net in de finale. Hè. Anna hield net. Ja, je sloeg wel een beetje boven, maar je moet net zien dat geweld van die horen 12 opboksen. Nee, ze sloeg er supergoed uit en onder opslag ik weinig fouten. Annette sloeg goed uit of sloeg goed op, dus ja, chapeau voor hun. Op leed maar deze prijs vanzelf, want ja, die is ik nog op deze PC nog niet doen. Nee, het is mijn tweede PC en ik hier nog nooit een prijs woon. Anna hier nog nooit een omloop woon volgens mij. Dus dit is een heel mooie tweede prijs. En voor Vira is het natuurlijk een mooi afscheid dat ze dit samen mooi afsluiten. En trouwens wel eens beter in hun keert, hè? Ja, in minutes hebben we van hun woon, klopt. Maar ja, ze doen het echt super goed te slaan. En ja, dan weet je op een gegeven moment ik naar meer wat je moet eigenlijk. Ja, we proberen natuurlijk terug te vechten, maar ze doen echt heel goed goed. Bedankt. Ik ga nog even dat ik afschiet neem de Vira als dat goed zit. Vira heeft het lang bezocht om steeds maar nog wat te zwargen dat het een finale was op die afskiën. Ja, maar is nog tevreden werd met het tweede, denk ik. Ja, zij waren vandaag oppermachtig. Sloegen alles bijna weg. Het was echt, we hadden gewoon niet zoveel in te brengen. Is dat nou een beslagte aansluiting te krijgen? Ja, we hebben het zeker geprobeerd. Zeker weten, alle drie echt wel ons best gedaan. We dachten, we geven het ze niet zomaar. Maar ja, helaas lukt het dan gewoon net niet. Het is wel zonde. Afskiën toch maar een prijs is toch ook wel mooi. Ja, het is een prachtig afscheid, absoluut. Ja, ik had liever nog op een hele andere manier toch nog wel afscheid willen nemen. Maar dit is ook al heel mooi. En ik ben hartstikke blij mee. Ja, er zit hem die wil knuffelen. Ja, dat ken. Nou, dit is een geweldig beeld natuurlijk. Vira de Vries in Hamem, Desiree, Seerden van geboorte. En had je Seerden in je naam, dan weet je dan weer een van de Keersvraat. En zij is dat. Vira de Vries. Zij redt het net. De overwinning op de 50ste Vrouwlies PC gaat naar Annette de Haan. Eindelijk. Gerda Lieklema aan Nijholt voor de tweede keer in Jenny Terpstra. Eindelijk in de 10e PC. De premie is voor Anna Enema, Iris Oostermaan en Vira de Vries. Maar eer en glorie, zou ik zeggen. En dat hield ik voor de tweede prijswinnaars Gerbrich, Koster, Riks Blanke en Noelle Hedinga. Zo gaan we er partijen van maken en zo gaan we haar zelfs belenen met een prijs. Dit weer het verslag van de 50ste Vrouwlies PC van Weidem. Van de Jong bij Omroep Friesland op televisie. De Geervetting, uiteraard nog eens een keer te Sjen. Maar daarin ook de koninginnen van deze 50ste Vrouwlies PC. Dank voor je moment, dank voor het Sjen en graag een oren keer. Dag. Nou begint de grote show. Mee! Bedankt maar aan.
zitten we vol. Deze heb ik, joh, ja.